130 gildes en schutterieën uit Nederlands en Belgisch Limburg en een Brabander die altijd meedoen ieder jaar aan het grootste verbroederingsfeest wat er is van ons oudste verenigingen in de provincie. Het Oud-Limburg Schuttersfeest, het is paraplu weer. Dat is ook het eerste en het allerlaatste wat ik erover zal zeggen vandaag, want dat helpt verder toch niet. Hier op de Tinderweg zien we te gast in de scholengemeenschap Sint-Ursula, waar duizenden leerlingen sinds 1959 zien opgeleid door middelbare school hebben gevolgd. Er is een tribune tegen aangebouwd. Er zitten de hotemetoten, er zitten de juryleden, er zitten de genodigden, de gasten, de burgemeesters en dadelijk komt ook de koning, Willem-Alexander, want hij is En is een klein 1,5 uur geleden aangeland, een kilometer verderop op het schuttersterrein. Laat de beelden maar zien, want daarachter kun je aanlopen over het terrein. En ik kreeg natuurlijk een erehaag van de vaandels op het terrein door. De vaandels, ik zie het zo gauw van Roggel, van Schaarsberg aan de rechterkant. En daar is de koning voor het eerst, hij is bescherm hier van de schutters en is voor het eerst eigenlijk op het OLS. Simon Beatrix, waar in 2006 al links ook de OLS-president Anoushka Koopmans en rechts de burgemeester van de gemeente Leudal, waar we hier te gast zien, waar we hier al lange tijd geholpen werden, welkom en gastvrij ontvangen weer door de organisatie Sint-Nicolaas Heidhuizen. De schutterie die het vorig jaar voor elkaar kreeg in Doender. In Doenrade om met naar huis te nemen. Het winnende beeldje, de hoofdprijs, die heet de Winnenveld bij de scheetwedstrijd. Die begint straks pas om 4:15. Je kunt het allemaal ook live op de radio volgen straks. En dat wordt waarschijnlijk, maar ja, je weet natuurlijk nooit wie het gaat op zo'n scheetwedstrijd. Volgende week zaterdag pas uitgeschoten. En dan weten we ook weer het volgende OLS gaat organiseren. Hier in Heidse, in Klein Parijs, een naam die Heidse heeft gekregen uit de tijd van Napoleon. Ik kan het misschien straks nog even uitleggen. Maken we natuurlijk mee dat de 6e keer Heidhuizen te gast is voor het Oud-Limburg Schuttersfeest. We zien koning Willem-Alexander aankomen met applaus. Hij heeft zijn eigen bus van een bekende busfirma uit Beringen. Die gelukkig ook nog een schutterie hebben. Een regenjas zitten aan, wordt begeleid ook door Anoushka Koopmans, de OLS-president. Uit Meijel. En ook de burgemeester is erbij en er zien heel wat regendruppels op de kleren gevallen. Maar het maakt niet uit. Voor de schutterieën en de gildes maakt het ook niet zoveel uit. Die zien wel wat gewend. Het zijn gaan watjes. Ze lopen eigenlijk vanaf april tot en met september in allerlei feesten en optochten rond. Dus ze weten natuurlijk wel wat het is om af en toe na te weren of weg te weien of half te verbranden en dan factor 50 op te smeren. Daar is Willem-Alexander, hij zal plaats gaan nemen. Krijg je applaus op deze tribune tegenover Sint-Ursula. Er zal veel moeten zwaaien en hij heeft natuurlijk enorm veel concurrentie vandaag ook bij al die koningen die voorbij gaan komen. En die zich zullen presenteren hier op het Oud-Limburgse Schuttersfeest. Er zal plaats gaan nemen. De burgemeester is erbij, zei ik al. Roemer is er ook, de gouverneur. En we wachten natuurlijk op de start van het OLS. Ik begreep nu pas waar me op gewezen wordt. Er zijn fotografen die staan hier in een vak en die willen ook een foto maken natuurlijk van de koning hier bij het Oud-Limburg Schuttersfeest. Ik dacht, wat is er allemaal aan de hand? Maar het valt allemaal wel mee. Een oud feest, het gaat terug tot 1906. Toen wordt voor het eerst een Oud-Limburg Schuttersfeest gehouden. Maar die Schuttersfeest die waren al veel ouder. 1876 waren het eerste OLS volgens de papieren die we hebben kunnen vinden in België en Kessenich. Maar er had toen ook al wat vrije schuttersfeesten en door is eigenlijk dit Oud-Limburg Schuttersfeest ontstaan. Beelden hebben we bijvoorbeeld uit 1924 van een vrij schuttersfeest. We zien dan te gast in 1924 prachtige beelden, zwart-wit uiteraard, op de markt in Sittard bij de kiosk. Er stonden heel wat koningsparen en keizers te wachten op het défilé dat door wordt gehouden.
Ze zien door te gast bij de Eindje-Lokkers, een soort schuttersvereniging, een vrije schuttersvereniging die ze vroeger had. Nog heel veel, maar er zien ook nog een hoop schutterieën die hier voorbij komen in het zwart-wit. Die ook vandaag nog metlopen in de optocht van het OLS in Heidse. Ja, prachtige mooie beelden uit 1924 met prachtige close-ups van de koningen en de keizers en de versierselen, de lauwerkransen en de uniformen die de mensen toen al aan hadden. Het is natuurlijk niet echt te vergelijken met de prachtige uniformen en de uitdossingen die we vandaag gewoon zien in de optocht. Maar de Zeus eigenlijk een beetje uit deze beelden van Sittard 1924 de geschiedenis van het Oud-Limburg Schuttersfeest ontstond. Prachtige beelden dus. Kijk er even naar. Uh, 133 schutterieën en gildes komen voorbij. De allerlaatste, daar is een beetje een vreemde in erbij. Dat is Gijsteren. Het schuttersgilde wat voorbij komt. En die zien te gast. Die huren eigenlijk bij het Land van Kuik. Er zien een stuk of 6 of 7 Noord-Limburgse schutterieën. Die zien aangesloten bij de kring van schutterieën. Het heeft ook met de historie te maken. Dat met de indeling van dekenaten. Maar dat ook met het gebruik van het scheetgeweer. Niet iedereen schuurt heen met de zware buks in de provincie. Soms wordt er met een Flaubert geschoten of nog met een ander kaliber geweer. En daar heeft dat ook allemaal met te maken. De tribune zit redelijk vol. We wachten op de eerste verenigingen die langs gaan komen. Aan deze kant zitten bijvoorbeeld de juryleden ook op de tribune die gewoon punten geven. Want er zien een stuk of 7, 8 wedstrijden hier tegenover de tribune. Beste bordjesdrager, beste commandant, beste vaandeldrager. Maar ook het geheel van die schutterieën die weer beoordeeld door juryleden. En een gedeelte zit op het einde défilé, op het einde van de streep. De 40 centimeter is opgeschoven, zien we hier op de stroot, waar niet gans goed getrokken. En de gedeelte van de juryleden zit gans aan het begin van de tribune, bij het begin défilé. Ja, dat is de streep die ik bedoel. En er wordt gekeken naar beste défilé, beste houding, maar ook mooiste geheel. Dat zien toch weer verschillende wedstrijden. Bijvoorbeeld mooiste geheel heeft te maken met de totaliteit. Je kunt natuurlijk een hele groot muziekkorps door naartoe aan de voorkant hebben. Maar als die schutterie wat klein is en zo, dan is het geheel niet gans goed. Maar daar gaan die juryleden allemaal op letten. Er zien ook altijd juryleden nodig, dus als je dat leuk vindt, kunt je een 5-maandelijkse cursus volgen bij de OLS-federatie. Ja, en dan, als je dat een leuke hobby vindt, dan kunt ze koninginnen, keizerinnen, keizersparen, koningsparen, bielemannen, van alles en nog wat. En bij die optochten, dat zien we natuurlijk tientallen in de provincie ieder schuttersseizoen, kunt ze hier een steentje bijdragen aan deze oude verenigingen. We gaan eventjes kijken wie het achter ons is. Ja, de koning zit nog altijd te wachten en te zwaaien naar de mensen aan de overkant. Die zich toch ook een klein beetje hebben voorbereid. Als ze de overburen zus, die hebben een kleine tribune gemaakt en een overkapping. Die stonden op een iets hoger podium waar ze de optocht kunnen zien. Ja, goedemiddag mensen. En we hebben ook aan deze kant Jan Rijn. Misschien kunt je even meelopen. En hier is ook nog een speciale uitkijkpost gemaakt. Ik weet niet of die mensen zich amuseren. Die zitten er boven. Dag, hallo. Ja, zwaaien. Live op televisie. Nummer 56 is dat hier op de Tinderweg. Nou ja, we amuseren ons toch wel. Ik heb beloofd niks te zeggen over wat hoe het hemel vult en zo. Ja, Heidse, Klein Parijs. Het is een beetje een spotnaam, maar ze hebben hem hier om met de Vastelovend en de Boete. En ook met het OLS hebben ze als symbool de Eiffeltoren erbij gepakt. Het heeft allemaal te maken met de tijd van Napoleon. Net voor 1900 worden we Frans gebied. En ja, de Fransen dachten toen eigenlijk na de revolutie gans anders over de indeling van het administratieve gebied. En Heidse wordt hoofdstad van het kanton Heidhuizen. Dus moest je zich voorstellen dat ze voor ieder akkefietje, een huwelijk, een geboorte, moesten de mensen van Neretter tot en met Meijel, moesten die gans heen naar Heidse komen.
aangifte te doen en de administratie te regelen. Ja, voor mensen uit Boksum en Roggel is het natuurlijk een ramp om naar Heids te komen en te schikken naar de wil van Heids. En toen hebben ze waarschijnlijk gezegd, wat mijn gogen een dikke gelijk wel klein Parijs. Nou, dat heet Heids is sinds toen omarmd. Er zijn allerlei vastelovensliedjes ook over. En het geurverdorp altijd kracht, dat merk je weer tegen georganiseerd is. We zien voor de 6e keer op het OLS. En we gaan heel even terug naar Doonder, want we gaan eens kijken wie die overwinning wordt binnengeholpen op het laatst in een eindstrijd van een paar uur lang tussen de Belgische schutterie van Niel bij As en Sint-Nicolaas Heidhuizen. Wie voelt het? Ja, ziek. Ja. Dus was het jaren voor gedaan heb. Fichat. Ja, dank u wel. Zo. Zo zeg. Is dit het hoogtepunt voor dich wat Smit maakt bij de schutterie? Nee, ik ben van 78 jaar bij de schutterie en ik zit 41 jaar met op Hooie Limburger. Dus je kunt zich wel voorstellen dat dit het hoogtepunt is. Toch heerlijk iets om vast hebt. Lekker hè? Het begint te wennen hier. Maar afgeven doe ik echt niet meer. Wie vult dat? Heerlijk. Ik ben een van de weinigen die nog weten in 1949 is ook OLS geweest. Hier tegenover. En wij woonden hier langs en er was een manneke van 5 jaar. Ik mocht naar de optocht kijken. En ik kwam later aan de mensbuurt staan, een sabel. Wat had ze in 1949 gezien? Toch niks? Had ze niks gezien? Met een sabel keek ze te oud, kop. Ja, 1949 en daarvoor was het OLS ook al een paar keer heen. Maar het waren andere omstandigheden. Als ze het OLS had gewonnen, moest ze natuurlijk het jaar erop organiseren. Maar dan kost het jaar erop ook weer meedoen. En het eigenlijk binnen 3 jaar 2 keer winnen. Het zijn allemaal regels die zijn veranderd en aangepast. Omdat het eigenlijk onhoorbaar is om binnen nu en 10 jaar 2 keer een OLS te organiseren. Dus als het wint, bijvoorbeeld Heidse, die mogen de komende 5 jaar, dus vanaf volgend jaar, mogen die 5 jaar lang, mogen natuurlijk wel meescheten, maar ze kunnen niet een met een hoes nemen. Ze kunnen wel strijden om een geldprijs. Nou, dat zijn allemaal dingetjes die door de loop van de jaren hier veranderd zijn. Dat is natuurlijk ook met de samenstelling van die schutterieën is dat natuurlijk ook de broek geweest. Het is van oudsher toch een klein beetje met die broederschappen een mannenwereldje. Dat is compleet omgedraaid, dat is compleet veranderd. We laten ook eigenlijk nu complete families zijn die samen met dat schutters- en gildenwezen veel plezier hebben. En ook het hele verhaal, man, vrouw, telt er niet mee. Een vrouw schuurt net zo makkelijk de vogel af tegenwoordig als een man. Op de achtergrond huur ik geluid en gewoon nog veel plezier wensen met het kijken vanmiddag. We zijn om 4:30 naar de OLS-optocht vanuit Klein Parijs in de Tinderweg. We zien de schutterie van Sint-Nicolaas Heidhuizen aankomen. Ik trek me terug in het commentaarhok en veel plezier met de OLS-optocht van 2024. Dit is de winnende schutterie van vorig jaar, Sint-Nicolaas Heidhuizen.
Sint-Nicolaas dus, Heidse. Met natuurlijk een groet aan Willem-Alexander. Ik ben er even vernieuwd dat het zestal van de afgelopen jaar plaats gaat nemen op de tribune. Samen met het koningspaar van Heidse. Het winnen van het OLS zal zeker ook een groei in ledental betekenen. In de toekomst, hopelijk hè, voor Heidse. Het zestal van vorig jaar, de 6 mensen die de met naar Heidse brachten. Zien we er achterdoor plaatsnemen op de tribune. Tim Sillekes, Esther Sillekes, Janine Bekkers, Vivian Jansen, Huub Heijnen en Jos Rijks. Die je net nog in beeld zoog, want hij heeft het laatste schot geleverd. Want hij was de achterop shot. Dat het dan zo als zesde is. Koningspaar maken van Nieuwenborg en zijn koningin Christy Klaassen. Dat is het nieuwe koningspaar van de schutterie van Heidse. Lars Frenke is de commandant in de commandoscheur van Sint-Nicolaas Heidhuizen. Dat is ook een goede timmerman. Dat hebben we de laatste weken gemerkt op het OLS. Tambourmetre, Luc van Montfort. En de verenigingsleden waarvan door Vuul dadelijk een t-shirtje aandoen en een regenjasje. En op het terrein gewoon meehelpen als vrijwilligers. De schutterieën hebben allemaal een eigen samenstelling, zal ik straks nog wat over vertellen. Dit is de NUM. Het bronzen beeldje op initiatief van Omroep Limburg toen. Een paar collega's, Alf Poel, Mia Frederiks onder meer. Die Teun Rosenburg, kunstenaar uit Oost-Maland, hebben gevraagd om een echte te maken. De manschappen van Heidse, met de commandant links. En dan zien we bij de winnaars van het Kinder-OLS, vorige week gehouden. Het zijn de kinderen van de Hubertusschool uit Herten. Geholpen door de schutterie Sint-Michael uit Ool-Herten. Van je linksonder een lid zit. En daarachter ook de heren van Sint-Michael Ool dragen het ummeke. Voor de jeugd. En zij mochten terugkomen op deze OLS zondag om de overwinning te vieren van het kinder-OLS. Een initiatief zo'n kleine 20 jaar oud van kinderprogrammamaker Peter Joosten uit Kessel. Van de Kinderkroon, als je dat nog kent. De commandant zal zo meteen de jel aanmoedigen. De commandant is Pim Timmermans, volgens mij papier, met zijn vorige week. Ja, Hubertusschool,
draait zich naar de tribune. Naar Willem-Alexander, naar alle andere gasten. En dan zullen we zo meteen de jel huren van Herten. De trommelsloon, het scheten begint, ken je OLS. Hier wint, wint. De Hubert is altijd in vorm. Marcheren we verder en stellen de norm. Met het geluid van Hermenie L'Union op de achtergrond. Tambourmetre Sarah Hermes. Het vuur op bordjesdrager Dex Litjesee. Voor zijn bielemannen. En dit is de Hubertusschool dus, winnaars van het Kinja OLS. Die veel applaus zullen ontvangen onderweg. En het ummeke gemaakt door Pierre Habets, het Schinnen, kunstenaar. Vaandeldrager, Walt Hamakers, Koningspaar, Nick Hoebe en Ella Frenke. Dankjewel Hubertusschool. Helemaal in de chocomel verdeeld. Hermenie L'Union heet ze met de Limburgse Jagersmars. Normaal onder muzikale leiding van dirigent Erik Somers. Regelmatig bij ons ook te gast. Onder meer een blaaskracht bij de concertconcoursen van de LBM. Waar L'Union het er redelijk goed van afmaakt altijd. Flink wat jeugdleden achteraan meelopend. En ook zij geluift maar dat hij zeker 80% als vrijwilliger nu op de wei gaat methelpen. Om er een succesvol OLS van te maken. De Sint-Ursula op de achtergrond. Typische bouw uit 1959. Die zoeten de zusters van Sint-Ursula in het klooster. En waarschijnlijk de Tienderweg zal ook met de belastinggelden, de tienden die de boeren moesten afstaan aan het klooster van Sint-Ursula te maken hebben. En dan gaan we de 133 deelnemers zijn. Wie ik al zei, het is een optocht. En daar zijn regels aan gebonden. Er moeten ook afstanden gehouden worden tussen de schutterieën. Er zijn spelregels de afgelopen decennia met elkaar tot stand gekomen. En opgeschreven, er is een normencommissie die ook kijkt naar moeten we dingen aanpassen, moeten we zaken actualiseren. Het is ook regelmatig gebeurd de laatste jaren. Er is ook vooral gekeken naar wie kunnen we eigenlijk zoveel mogelijk mensen uit een gezin of uit een familie laten deelnemen aan het meedoen, het meelopen van een schutterie. Dat was het persvak met de fotografen. Die natuurlijk ook het beste pleetje willen scheten. Traditioneel wordt de OLS-optocht geopend door een bevriende buurschutterie. In dit geval is het een schutterie uit Meijel, Sint-Nicolaas. Dat is niet de schutterie die een paar jaar geleden het OLS won. Maar er zijn wat familiaire contacten en het leent natuurlijk om de hoek. En het huurde ook bij de Wierter Schuttersbond EMM, Eendracht Maakt Macht. Een van de grootste schuttersbonden
Met de meeste leden die allemaal onder de paraplu vallen van de Oud-Limburgs Schuttersfederatie. Koningspaar van Heidse. Nog een keer. En niet alleen Christie, maar ook al die andere koningen hebben natuurlijk in alle vreugde bij de kapper gezeten. Of de kapper is bij u gekomen. De visagie, de kleier. En Petra Gerrits, uit Helde, of eigenlijk uit Neer. Maar pap deed dit ook al. Standaardruiter heet dit. Petra is kraamverzorgster, dus je kunt gewoon ook nog vragen over stellen als ze dadelijk van het paard afstapt. Maar begon Petra 2 keer zijn, straks natuurlijk met haar eigen schutterie, met die van Helden. Het paard heeft als naam Artiest. De groet van Petra naar de tribune. En de standaardruiter is een uitdossing van een schutterie waar ze voor kunt kiezen. Er zijn 5 schutterieën die dat hebben. En we gaan er vandaag 4 zijn. Je ziet het Sint-Lambertus, Dreugartiest. En die van Helden komen straks in hun mooie uniformen straks voorbij. Het is verplicht een mensen door te meelopen die de uitwerpselen opruimen. Zie je dan van die kleine regeltjes die bij het feesturen van de oude Limburger. Daar zien we bij de eerste schutterie Sint-Nicolaas uit Meijel, de blauw. Met majorettes. Achter Chris Snijders, bordjesdrager, zien we Jano Schijven, tambourmeteren. Maar misschien krijgen we dat te zien in een nieuwe tamboerstek. Maar hij is Christ. En hij is een van de jeugdleden van de enorme schutterie uit Meijel. 2 grote verenigingen, de Marketensters. De Limburgse en Nederlandse vlag en natuurlijk het eigen vaandel. Met Willy Gerards die het vaandel weer rechtop zet en dat we bij de streep zien. Fien en Mart Verschuren, keizerspaar van de Blauw. En dan de complete familie Bekkers. Met Mike Bekkers als koning en José Wekers-Bruyne als koningin. De vrouw van Mike zit in het 6-tal van Heidse weer. Maar iedereen helpt elkaar. Die van Meijel en die van Heidse. Bordjesdrager Len Knoven van Wilhelmina uit het Hingen. Uniformen en links de commandant van het Hingen. Die mutsen werden de koolbakken genoemd. En ook hier een keizerspaar Rini en Jelle de Jonge. En daarachter de nieuwe koning en koningin Bert van Neer. En onder de paraplu Patty Wenmakers. Naar alles gekeken. Alleen de koning en keizersparen weer op de wei
beoordeeld in de schoonheidswedstrijden, worden er tientallen van zien. En waarschijnlijk hebben Patty en Bert al deelgenomen aan de wedstrijd. En sommigen zien nu op dit moment bezig. En iedereen kan zijn prijzen verdienen. Ik kijk ook altijd naar uit. Het nachtwachtgilde uit Bergen ter Vlijt. Het schilderie van Rembrandt van Rijn nog gespeeld. Vera Cornelissen met nog een meetje die het beurtje dragen. Beurtjesdragers hebben hier een wedstrijd. Kira Scholz met de tamboerstek. En achter het muziekkorps natuurlijk de uitbeelding van het schilderie van Rembrandt van Rijn. Chef Sluismans zit zich tot koning geschoten in het Koningszilverum. En bij heel veel schutterieën zitten er eeuwen al de koningsplaten bij. Die straks wel teruggeveegd moeten worden. Als chef bijvoorbeeld met een wedstrijd mee doet. Want dan moet er piekfijn op staan. Kijk naar dit prachtig pleedje uit Bergen ter Vlijt. Van het schilderie in het Rijksmuseum in Amsterdam. Maar dan in het echt. Soms is ook de hond erbij. Zien we nog even niet. Prachtig gedaan ook weer ieder jaar. En wat goed dat we er weer bovenop zitten met onze camera. Sint Martinus Tegelen. Alt-winnaar een paar keer van het OLS, al lang geleden. Met sappeurs. Dat zien die heren met de bielen. En de leren witte schorten en de heuptassen. De sappeurs en bij andere schutterieën de bielenmannen die puur symbolisch de weg moeten vrijmaken voor de schutterie. Eigenlijk natuurlijk voor de heilige die net geschouwd wordt. In dit geval de heilige Martinus. Gekoppeld aan de Martinuskerk in Tegelen. Een van de alleroudste parochies in Noord-Limburg. Het vaandel met Jules Jacobs. Hij is Jules, de nieuwe vaandeldrager. Het keizerspaar Rosalie en Bert van Dijk. En daarachteraan Astrid Idink en Maurice Idink. En ik meen dat Astrid zich misschien volgend jaar tot keizerin kan schieten. En dan zullen we 3 schutterskeizerinnen hebben in de provincie. We gaan het meemaken op het eerstvolgende feest van Sint Martinus Tegelen. Lommelkolonie uit België. Belgisch Limburg, Sint-Jozef-Gilde. Lommel leed er bovenin, ergens nog achter Peer tegen de grens van Noord-Brabant. Richting Valkenswaard, Luiksgestel. Chris en Celle Cox, vader en dochter, zien koningspaar dit jaar. Je ziet duidelijk dat dit een gilde is aan de kledij. Ze hebben net een iets andere loop. Prachtig kleedje van vader en dochter Cox. Commandant heel links, de commandoschurf. De schutterie moet eigenlijk reageren op de commandant bij de voorste streep die we op de weg getrokken zijn. En dit is ook de eerste schutterie die een combi maakt. Sint Barbara Lijveren loopt vandaag samen met Sint Paulus uit Roggel. Ze lopen achter elkaar. Ivanka Berends met het vaandel.
bloemenmeisje erbij. Ja, zo zul ik ook kijken als ik een beetje verregend ben. En Rachma en Johan Slabbers. Van Leveroy, zij helpen in feite Sint Paulus Roggelhoed. Omdat Roggel heeft 2 schutterieën, maar deze schutterie Sint Paulus eigenlijk met te weinig was om volwaardig met te doen aan de OLS-optocht en dat kind nou dus wel. Hier komen ze achteraan, achter die rode uniformen. Mensen met Roggel, die zijn met de fiets. Met Margriet en Michel Poels. En schutterie nummer 7 alweer. De Breidelzone uit Kessenich. Je kunt zo'n schutterie ook uitbreiden met een vendelier. Er zijn ook allerlei wedstrijden voor op het OLS en de boete. Kessenich dus, wordt het allereerste OLS waar 1867. Yves van de Wal is koning, hij hield de vogel vast. En Cassandra begeleidt hem als koningin. En ook zo'n gilde kreeg de opdracht natuurlijk om een beetje met de kop naar rechts te kijken. Dat hoort bij het défilé. Daarvoor geeft de commandant ook een commando. En er zijn juryleden die opletten dat het op tijd gebeurt, dat het goed gebeurt. En als je dadelijk denkt van, hé, maar dan kijkt er nog een naar recht vooruit. Dat is dan weer de guide. En daar hebben ze ook weer nodig om te zorgen dat die rotte van Dree of die rotte van Veer recht vooruit gaan. Dat zijn de richters. Ik ben benieuwd wie lang Willem-Alexander blief. Ze hebben een speciaal hazenpadje voor hem gecreëerd. Enigszins geruisloos zonder de schutterieën te storen. Weer verder te gaan naar de volgende klus. Maasmechelen. Met 2 heiligen. Ook weer een combi-schutterie. Want ze hebben Sint-Urbanus Grashook gevraagd om met te lopen. En Grashook heeft bielemannen die opklompen. Links en rechts. En Grashook is dankbaar dat ze met kunnen lopen dankzij Maasmechelen. Belgische en Nederlandse schutterie in samenwerking. Dus de commandant van Grashook geeft aan de Belgen het commando. Koningspaar van Maasmechelen. Bijzonder, hè? De paraplu vasthouden en de prachtige jurk natuurlijk druk zijn te houden. En dat betekent dat Ronnie Marchand het boeketje terug. Je ziet nog even het commando van de commandant van Grashook. En de draak. Als we een draak zien, is de draak van Dinan Bouten. Woordjesdrager van Sint-Georgius en Sint-Sebastianus Bezel. 4voudig OLS-winnaar. Bij het einde défilé aanbelandt ook, bij de eindstreep. De dames met de korfjes, dat zijn de marketensters. Ook in het verleden, in het militaire verleden, een rol hadden bij de legers die onderweg waren. Een vaandel met Ringo Hendricks en Frank van Eyck en Angelique Tisse. Koningspaar uit Bezel. Hij is voor de combi gekozen. Ik pak het boeketje en de paraplu. Dat zijn de spiezendragers. Dit is een gilde en die hebben geen geweren. De commandant heeft wel een sabel.
Gewoon naar Zuid-Limburg, door die van Meer. Het dorp van de Bronk, het dorp van de Cramillon. Sapeurs voorop. De officieren voor de manschappen en het koningspaar van Meer. Rianne van der Wal en Roy van Gerven. Je zit tegen koning, een beetje wie het beeldje van de Het is een beetje de klassieke koning, hè? Met chapeau klak, terwijl gewoon de cilinderhoed. En er huren ook voorschriften bij, de kleur van de slips en de box en de hazen. Alles staat allemaal precies op papier. Zilveren versierselen, de lauwerkrans op de hoed, moet bij het koningspaar van zilver zien. Ja. En de koningin, zuster dan links aan Rijn, ja. Het diadeem of het kroontje, ook alles van zilver. Zit dat aangepast met de oorbellen. En met de krallentoer, zoals ze dat in Venlo zeggen. En bij de keizersparen is dat dan weer allemaal goudkleurig. Kijk goed voor de commandant en Jos Sende. Knipoog, dankjewel Jos. Meer, prachtige grote vereniging van een kleine gemeenschap. Merkelbeek. Commando op de achtergrond van de manschappen die over de lijn komen. Dit is de commandant, ja. John Kreuk niet. Voor op de guide direct vooruit blijft kijken. De officier en de achteraan de manschappen die het knikje maken naar rechts. Of eigenlijk hoofdrechts, commando. Raymond Bouwmans met vaandels ook nog gauw. En Armand Balmakers en Cindy Driessens. Ik zie we Cindy vooral lachen. En Cindy heeft de vogel afgeschoten. Proficiat. En wie is op het LVK? En Merkelbeek meug voor het eerst weer meescheten om de num. We wensen ze allemaal veel succes. 2016 won Merkelbeek voor Nets. Sint-Anna, Merum. Gemeente Remund. Met de koningin Mirjam van Elmt. Ja, natuurlijk de vogel afgeschoten en daarom drukt ze dan de vogel in de hand. Koningszilver wordt dan normaal door de koning gedragen. Maar Sint-Anna en Merum kiest ervoor om Mirjam solo te laten lopen in de optocht. En dat mag natuurlijk. Oude exercitie. Exercicie die is ingevoerd in 1914. Dat zien we aan de geweren. Die hangen in zeg maar, de hengsels om de rechterschouder. Ook is de schutterie Vreeën. Het bordje van Jerome Grote. En dan zien we bij IJs Sint Sebastianus. Ook een grote vereniging. We gaan dadelijk de schutterskoningin zien.
de manschappen. Daar komt ze. Claudia Meese heeft zich nu voor de derde keer koning geschoten. Dus volgend jaar is deze mevrouw keizerin. Ze is marketenster te zien aan haar uniform. Ja, de schort. Proficiat Claudia. Want ja, dat is een unicum natuurlijk ook voor zo'n vereniging om een keizerin te hebben. Schutterskeizerin ook nog. Daarvan hadden we er nog maar één. En nu tellen we er 3. Komt er straks nog een. Joep Bindels is de commandant. Heeft zijn commando's gegeven. Ook dit oude exercitie gezeten aan de geweren. En hij achterop een hospitaalsoldaat. Die ook meeduidt aan wedstrijden. En dan gaat het vooral om de hygiëne. Wat hebben ze in die tas? Klopt dat allemaal? Dan komen we misschien dadelijk nog een hospitaalsoldaat tegen. Combi-schutterie. Panningen-Echel samen met die van Beringen. Ze lopen door elkaar heen. Helpen elkaar uit om een beetje volwaardigheid in de opdracht te kunnen showen. We hebben nog nooit zoveel combi-schutterieën gehad. Je kunt zich zorgen voor maken, moet ook soms. Maar zo op deze manier helpen ze elkaar natuurlijk wel uit. Leonie en Louis van Rooij als koningspaar uit Kapel en Echel. En Anne Nijssen en Paul Verber doen dat voor Beringen. Het vaandel van Beringen. Mart van Rooij. Ronne Melik. We zoeken achter Jesse Kuipers de tambometer van Melik. André Dome. Die met zijn tambometerstek ook een teken moet maken of een beweging moet maken. Die huurt bij dat défilé. Ja, hij loopt in paradepas. Daar kunt ze ook voor kiezen als schutterie. Die paradepas moest op het juiste moment inzetten. Dat doen ook hij. Die hebben we André nog een keer. Maar dat doen de manschappen daarachter ook. Melik is een vaste koningin van een aantal jaar. En dit is Janou Kramer-Leibrand. De koningin van Melik. Met de achterhofdames. Ja, nog maar eens een. Roggemoeg. Ondanks de druppels een schoon pleetje dat Melik lukt zijn de broederschap Sint-Andreas. De dames hadden al een eerste prijs op het bondsfeest. Nog een combi-vereniging. De allereerste die hiermee begon zien. De schutterie van Kelpen-Oler en Ettervoort. Sint-Petrus, Kelpen-Oler en Sint-Margaretha Ettervoort. Die al een jaar of 4 samenlopen. En dan is het voor mij natuurlijk gokken, weer is weer. Dus ik neem maar dat het koningspaar van Ettervoort, Monique van Enkevoort is met Danny Huiskens. En dit zal de keizer zien van Kelpen-Oler. Henny en Paul Smeets. Daarachteraan Koen en Loes Theeuwen. En als ik het fout heb, vorige jaar en de baas en een andere commentator. Of gezegd van, voor deze ene keer. Willem-Alexander neemt afscheid van het Oud-Limburg Schuttersfeest. Hij was sinds 12:30 heen. Dankjewel, ook namens L1. Alt-burgemeester van Venlo. Alt-deputé. De heer Schreier erbij.
Grote Brogel. Een dorpje tussen de Belgische plaatsen Bree en Peer. Sint-Sebastiaan. Een veelgekozen naam, de Sint-Sebastianus. Martelaar. In de Romeinse tijd met pielen vermoord eigenlijk, doorboord. En die pielen, ja, die werden dan gekoppeld aan de schutterieën en de gildes. Mooi gezelschap, kijk eens naar de uniformen. En door Sabine Luits en Björn Poets, koningspaar van Grote Brogel. Niet te verwarren met Kleine Brogel, want daar leed het vliegveld, de landingsbaan. Nou, en nog de laatste shots van Willem-Alexander. Dit is ook een Belgische vereniging. Sint-Catharina uit Beek, dat is een kerkdorp van Bree. Met redelijk nieuwe uniformen. En deze schutterie levert de allereerste OLS jeugdpresident, namelijk Lopke Nijssen. Afgelopen weken al een paar keer geïnterviewd, ook WBLN. Sjaak Kenes, koning en zijn koningin. En Arnold van Eigen zet het vaandel weer rechtop op de witte streep. Dit is hem. Ook zij weer beoordeeld. Dit is Lopke, dit is de allereerste jeugd-OLS-president. En dat is het koningspaar. Er wordt natuurlijk altijd gekeken naar de combinatie van kleuren. Van boeket. Koningin hield haar linkerarm op de onderarm van de koning. Allemaal voorschriften. Lengte van de hazen, van de handschoenen. Ook belangrijk, als je een blote schouder hebt, hebben ze lange hazen aan. En hebben ze lange mouwen, hebben ze korte hazen. Allemaal zaken waar de jury op let. Tambometer zogen we alweer van de volgende club. Petro Willems. Hij heeft zijn beweging met de tambometerstek naar beneden gemaakt. Moet je het ook niet de grond raken. John Smeets. In het ritme van de trom. Stefan Polmans, vaandel. En Esmee en Patrick Philippe. Van Sint-Lambertus Broek-Sittard. Marketenster met de stokbrood. Gewijd wie ze met regen weer stokbrood recht houden. Doen ze er een breienol in. Tip voor iedereen toes. Mooie kleuren vind ik altijd bij Sint-Lambertus Broek-Sittard. En heel chic het koningspaar in volle ornaat aan ons voorbij trekken. Ook zo'n club die al regelmatig het OLS heeft gewonnen. Sint-Catharina Stramprooi. Met Jip Kwaspen en het bordje. Prachtig bordje. Let op het vaandel, kijk naar omhoog, over de streep. Mark aangevaren hier links als commandant. En we kregen nog het keizerspaar van Stramprooi, Aimé Broeks en Mathieu Meulen. En het koningspaar met de koning en de vogel. Stefan aan de Kerk met Kirsten aan de Kerk. De officieren, de manschappen, je ziet ook weer geweer over de schouder en rotte van 4. Oude exercitie. Volgens de voorschriften 1914. In 1956 kwamen er pas andere regels voor exercitie. Ja, dat noemen we dan de nieuwe exercitie. Kunnen we misschien dadelijk even op letten. Sint-Lucia uit Hors.
Voor het eerst een keizerin, gaan we dadelijk op letten. Hier is het trommelkorps met een tambourmetre. En voorop leeft met het bordje Cas Goren, de jeugdkampioen ook van 2024. Dat is natuurlijk ook leuk, een jeugdkampioenschap te organiseren. Ik zei volgens mij geen keizerin, maar het moet keizer zien. Victor Paulussen is de eerste keizer van Horst. Hij is vorig jaar nog als koning mee, maar is nu geïnstalleerd als trotse keizer. Compleet nieuw uniform. Blink aan alle kanten, klop van alle kanten. We mogen hem ook niet te veel afleiden, maar hij is routinier. Dus hij weet dat hij kan doorlopen. En het koningspaar Mark en Danielle Maas. Schutterie van Horst. Die huren bij de Bond Juliana. Zo heet de Noord-Limburgse Schuttersbond. We zien Bas Smeets met de tamboerstek van Sint Martinus Holtum in paradepas. Pijpers zet het vaandel weer recht. De keizer Cliff Smeets erachteraan. En het koningspaar van dit seizoen. Esmee en Henny de Mand. En hier zien we nieuwe exercitie. Daar lopen deze mensen in Rotte van Dree. Dat zie je ook het geval. En ze dragen het geweer over de linkerschouder. Commandant Leon Jansen. Het zien mensen weer rechtgezet. Nog door een klein stukje Nieuwe Woonwijk richting Schutterswijk weer te gaan. En ook hij een hospitaalsoldaat. Dat kunnen ze dus maar doen met wedstrijden. Moest natuurlijk alles in orde hebben. Hygiëne is belangrijk. Schone kleier erbij. Wat in die tas zit. De jury kan vragen van wat heb zich erin, wat dat is zijn. Hebben ze alles bezig. En ziet het er een beetje gepoetst uit. Zo'n hospitaalsoldaat heeft bijvoorbeeld ook kruiden bezig. Er zit ook een cognacje in. Allemaal op voorschrift. Van de normen en de regels binnen dit spel. Wat we eigenlijk het ganse weekend spelen. Sint-Oda Boshoven met Liv van Kessel en het bordje. De Beumische Traum uit Boshoven. Dirk Monen met het vaandel. Keizerspaar Gerard en Erna Huijerjans. Erna is schutters keizerin. Ze is de belangrijkste van dit duo. Gerard is ook belangrijk. Ze hebben zich onlangs nog gestoken in een compleet nieuw keizersuniform. Ook de jurk van Erna moest eens bekijken, cameraman. Is het niet prachtig allemaal? Wat hij door de stroten loopt. We gaan maar niet denken over wat het allemaal kost voor de vereniging. En hij is de schutterskoningin. En een compleet nieuw kleed. Lisette Schumann. En er is hij weer. Het trekpeert. En een percheron. Hij heet Quinten. En de ruiter is Peter James.
tuin komen ontwerpen. Van Sint Dionysius op Poeteren. Goed gedaan, Quinten. Altijd rustig. Dit is een peert dat zo onrustig was in Doender. Maar allemaal goed gekomen. Peter James kijkt nog eens even naar de camera's. Hier langs de kant staan. Grote vereniging Sint Dionysius op Poeteren. Mijn tijd bij de gemeente Maaseiksburen. Trommelkorps. Vaandeldragers. Dat is ook de volgorde. Gezeten vlag van België en Belgisch Limburg. En dan het vaandel van op Poeteren zelf. Een hoop kinderen erbij. De vereniging verzorgt ook de meiboomplanting. Waarbij je peert een enorme meiboom dorp doortrekken. En we hebben het koningspaar. Enorm jong, Fleur Jacobs en Ferre James, 16 jaar. Moest ik voorstellen, de muis pas met 16 onder de buks. Wettelijk. Dat is een echt geweer waar kogels uit komen. Proficiat Fleur en Ferre met deze jonge verschijning namens Op Poeteren. Oud-OLS-winnaars. Altijd opletten. En dan de hofdames erachteraan, de commandant met de spiezendragers. Geleen. En let vooral op de fantastische mutsen van Geleen. En natuurlijk op de bieleman even. Twee heiligen van Geleen, Sint Marcellinus en Petrus. Een kanon aan stokbrood. Marketensers natuurlijk. Kijk naar de houding, allemaal hetzelfde, allemaal netjes. Straks voor de wedstrijden, of die misschien al zijn geweest, voor groot belang. Frans Pluimers, keizer van Geleen. Ook zo'n fantastisch uniform. Ach ja, een paar druppels. Ik ken het zilver wel tegen. En Moutmaassen en Tom van Kan namens Geleen. En Geleen huurt weer bij een schuttersbond Sint Gerardus Amsterrade. Zo heet ook de schutterie van Austro, die komt straks. Maar zo heet ook de bond. Oude exercitie, let op de geweren. Wielree met Luc Blom en het bordje. En wielree duidt het erg goed onder de buim de laatste jaren. Wonnen alles OLS in 1973. Toen was ik 5. Enorme vereniging. Het leeft door gigantisch op een paar plaatsen in ons heuvelland. Paul Jennekes met het vaandel. Maria en Jan. Simon. Geweldig, nog altijd erbij. Een klein beetje in het plastic. Sylvia Bartolomé met koning Scheer. Met vast en zeker Hule al de koningsplaten voor en achter. Ja, zien we zeker voor de konings- en keizersparen lastige momenten met de weersomstandigheden waar we niet te veel over moeten zeggen. Maar het is gewoon te zien. Als ze een paar uur bij de kapper hebben gezeten en dan lopen ze dan een half uur door de regen. De manschappen van wielree. Hier zitten die 6 stallen bij. Die 6 mensen die het al zo goed doen. De laatste jaren. 4 of 5 keer aanwezig in de top 10 de afgelopen 10 jaar. Misschien gewoon een wielree volgend jaar. De afstand is iets te lang tussen de een en de andere schutterie. Maar
Maar daar kan Fien niks aan doen. Bordjesdrager Fien Busco van Sint Agatha Halen. De Fransen waren eigenlijk van plan om het kanton Halen in te richten, zodat Halen de hoofdstad wordt van het kanton in de tijd van Napoleon. Maar het is toch Heidse geworden. En anders was Halen Klein Parijs geweest. Vaandel van Mark op het rood en ook de lier. Maar dat rug allemaal op. Jeugd erbij. Kijk ook eens achter het koningspaar. De bloemenmeisjes. Of de hofdames. Wie ze ook wel eens noemen. Er is veel zorg aan besteed om zoveel mogelijk jeugd te laten meedoen. Veronique van Rijt en Sietse in der Hees. Koningspaar van Halen. En de meisjes. Aangepast natuurlijk aan de blauwe uniformen van Sint Agatha. Roy Becks hier links. Net zien. Commando's gegeven. Kunnen misschien dadelijk nog eens opvangen zo'n commandant. Hier is Rotem. Die volgens de papieren, of misschien wel al de actes, of misschien wel al de koningsplaat in 1597 al een koning hadden. Sint Monulfus en Gondulfus Rotem. Twee heilige oud-bisschoppen van Maastricht ook. Maar in het land van de Maas. Belangrijke heiligen waar kerken ons in vernoemd. Kleine vereniging, dat ziet je. Met de keizer en het koningspaar. Koning het Tjeugijzen. Dus ook even de beweging van de manschappen. Ter hoogte van de streep einde défilé. En als je denkt, waarom kijkt iedereen zo streng of zo bedreuf, dat hoort een beetje bij het spel. Sint Joost met de fluit. En natuurlijk de zilvervloot. Zijn naam die blijft zo klein. Van de Zilvervloot, Roos Haaien en Brian Buizers. Brian heeft zijn zilver beschermd. Goed dat je er zit. Sint Joris, Sint Joost. Ellicom, tweevoudig winnaar. Belgisch Limburg. Gilde kledij. Met Werner Bolle en het vaandel. Jean Plessers. En het koningspaar Charlotte Winters en Erik Winters. Ellicom. We blijven op het Belsch. We hebben weer een combi-schutterie. Recente winnaars van het OLS. Sint-Servatius Raam. De gemeente Kinrooi. Samen met Sint-Sebastiaan As. En As waren er vorig jaar niet bij. Maar nu weer wel dankzij de samenwerking met Raam. Raam met de berenmutsen. As zit die andere.
Anna Akkermans en Aurino Gallo, of Colau, hopelijk zeg ik het goed, van Sint-Servatius Raam. Schandelen. En een klein beetje naar Velde. Met Brechtje Arts. En dan nog vrij jonge schutterie Sint-Andreas. Schandelo-Velde. Het vroeger al bestonden is in 1926 een rustige grond. En een paar jaar geleden weer opgepakt. Met dank aan het Gilde Sint-Sebastianus in Velde. Waar zij onderdeel van uitmaken. Bescherming voor het vaandel van Eddie Boots. De marketensters. Waar eigenlijk ook de koningin bij zal huren. Maar ja, als die een zoon de vogel afschudt, dan moest ze natuurlijk wel meelopen met die zoon. Is het koningspaar van Velde. Arno Arts en man Els Hendricks. De manschappen. Vereniging heeft al Dakker het OLS gewonnen in een ver verleden en bestaat volgend jaar 400 jaar. Tess Rutjes namens Sint Lambertus Neretta. Het speciale sapeurs. Tambometre, Down Pijnen. Frank Tielens en Lieke Mulder, koningspaar van Neretta. Boeketje meug in de optocht nep zien, nepbloemen. Daar zult het heen niet goed. Maar als het koningspaar uittreedt bij de wedstrijden in de wei, dan hebben ze een echt boeketje nodig. Rande Hansen, commandant met de manschappen van Neretta. Op de Tinderweg in Heidse bij het OLS 2024. De grootste schutterie van Ol Herten met de Bieleman en eigen baard. Die moet dan bestaan volgens de regels uit een baard met een snor. Dus ze hoeft niets van de nepbaard te hebben, hoeft niet per se. Ik kan ook van echt zien. Deze zit er heel erg goed. En dit is de club die het de kinderen van de Hubertusschool Herten naar de overwinning geloodst. Paradepas. De gebogen hoofden van de meeste manschappen naar de tribune. Eigenlijk naar het koningspaar van Heidse officieel. En misschien links even de commandant volgen. Links, even links, ja goed zo. Ga je het nou zeggen, we zien bij de streep. Let op. En commando gegeven. Oh, dat kunnen we. Hoofdfront. Leon Verboeket en Antoinette en Wilbert Paulussen. Koningspaar van Sint-Michael Ol. We gaan naar Epe en die maken muziek.
prachtige vereniging ook. Sint Paulus uit Epe. Met commandant Ivo Allelijn. En het keizerspaar Veronique en Frank Bessems. En daarachteraan Femi Keijenberg in het roert vandaag. Met Eugène Vaassen als klassieke schutterskoning. In jacket heet dat dan. Er zijn aparte wedstrijden ook voor alle koningen in jacket. Op het terrein zijn tientallen juryleden druk bezig om door hun beoordeling te geven. Heb je mij geteld, Rotte van Veer, oude exercitie. De kindjes met doen, oude exercitie, nieuwe exercitie. We zien eigenlijk exercitieoefeningen op het terrein ook. Er is weer een apart vak voor, een aparte jury. Maar ook de gildes kunnen meedoen aan de gilde-exercitie. 150 jaar bestonden ze laatst aan. Blierik, Thomas van Aquino, schutterie van Blierik. Ze hele in een weekend en een open dag. En de Blierikse schutterie-treuterie. Waar ze enorm succes hebben gehoord. We zeggen ook proficiat tegen Sint Thomas van Aquino. Die hoort ze een beetje op een gaat logen, maar toch weer overeind zijn gekomen. Als vereniging in hun gilde-uniformen. Harry Huisman moet het vaandel weer rechterop zetten. Gekeken werd ook naar de houding van zo'n vaandeldrager. En we hebben hier Randy Nijholt met koningin. Koning van Blierik. De lokale bakker Twan Pijpers is door burgerkoning geworden. En dit is een bloemenmeisje of een hofdame. Waarmee ze ook die schutterie kunt verrijken. En waarbij de kinderen dan ook weer een plek hebben om mee te doen aan de schuttersfeesten. Sint Rochus, Stevensweert. Met Feline van Kempen. Ook weer zo'n pestheilige, de Sint Rochus. Als je die als beeldje in de kerk hebt, dan herkent je hem aan de pestbuil op de bovenpijn. Heet toe en tet aan de kerkgangers. Vestingstadje Stevensweert, dus uniformen die bij de vesting huren. Je ziet het knikje van het koningspaar, dat huurt bij défilé lopen, aan het koningspaar van Heidse. En we kunnen commandant Wim Heijn even volgen hier links. Die zal meteen het commando welkom geven. Hij hield de streep in de gaten. Dat oefenen ze ook allemaal toes. Toch komt het. En de buksen op de linkerschouder. Koningspaar Rowena van der Velde met Remco Oudekerke. Namens Stevensweert. Sint George Simpelveld. Derde in 2023. Een vereniging die weer veld onder de Rooms-Katholieke Zuid-Limburgse Schuttersbond. Maurice Bloem met vaandel. Volg hem maar eventjes, als het gaat. Ja. Hij neigt het vaandel, dus hij hield het iets nog. Ja, wij zogen net in de hoek. Dankjewel. Hij zogen dat het hem rechtop hield. Op het eind van de streep. Koningspaar Jeannette en Christian van Wagenveld. Voor de vereniging uit Simpelveld. En het oranje boven, jammer is Willem-Alexander al weg. Maar dat klinkt vanuit Herkenbos. Sint Sebastianus. Miedrin Huberts met het bordje. Moet je eens even kijken wat over een vereniging aan kan lopen.
ceremoniële uniform van het korps mariniers. Ook al zien ze uit 1542. Zelfs toegefloten vanaf de tribune. Dit geldt vast en zeker voor Annemarie Biermanse en Gerry Lumens. Koningspaar van Sint-Sebastianus, Herkenbos, Klein Kulle. Misschien komen we van Klein Parijs volgend jaar naar Klein Kulle. Zullen we dat leuk zien? Ik zeg ja. En wat een apparaat is dat. Wat een vereniging. Wat een hoeveelheid. Het gaat ook niet om de grootte, maar gewoon om... Wow, wat komt eraan lopen. Geldt ook voor die van Masniel. Oud-winnaars van de doorles. Met het Klaroenkorps. En ook een ganse batterie aan jonge en minder jonge marketensters. Glenn Takke, prachtig vaandel uit het kerkdorp van Rummend. Neel, Keizerspaar zien we zo meteen. Rebecca en Pascal Peters komen ze aan. Fantastisch weer. En Josien Dieterich en zoon Bart als koningspaar. Die zogen we al in de Heiligdomsvaart een paar weken geleden bij ons live op televisie vanuit Maastricht. In Paradepas, Sint-Remigius, Meersen, veersapeurs op een rij en bordjes dragen door veur. Sapeurs die we net zogen in compleet nieuwe uniformen. Zal ze toch even voor moeten sparen. Armand Kerkhoffs, het vaandel en Lynn Hollands en Ramon Engwegen. Het grootste koningspaar van Meersen. Met een flinke aantal geweerdragers daarachteraan. Nieuwe exercitie. Jurgen Hollandse, commandant. En we kregen nou een schutterie compleet in nieuw uniform gestoken. Het uniform van de Limburgse jagers. Toch voorzien ze wel vanwege de uniform ook overgeschakeld van oude exercitie naar nieuwe exercitie. Sint-Sebastianus Put. Alleen het vaandel is nog het oude vaandel. De rest is compleet nieuw. Karen en Jeroen Jansen. Koningspaar van Put. Hofdames. En ik lees in het Limburg Schutters tijdschrift dat deze vereniging €72.000 heeft gestoken in die nieuwe uniformen. Ga ik er maar aan stoppen. Jim de Bie is de bordjesdrager van Noorbeek. We gaan dadelijk naar Noorbeek naar de reclame. Kijken nog heel even naar deze vereniging. Sint Brigida. Tambourmaître Bertolo. Hier voert zien. Trommeleers aan. Daarachter de marketensters. Sommige verenigingen
breien dit uit met een heilige beeld. Gaan we straks ook nog zien. En hij heeft voor de allerlaatste keer 42 jaar keizer geweest. Martin Rodink met Danielle. Maar er is een nieuwe keizer en daar loopt erachter. Nou nog koning. Koert Huntjes met Nicole. Mogen zich volgend jaar nieuwe keizerspaar nemen van Noorbeek. We gaan nog heel eventjes uit voor reclame. Gemis niks. We gaan dadelijk door met schutterie nummer 45. Dit is de Tinderweer in Heidse, Klein Parijs. Dit is de OLS-optocht van 2025. We gaan verder met schutterie nummer 45. Sint-Sebastianus Schinnen. Vee Wessels en Isabelle Hulshoff zijn keigoed in het dragen en het showen van een beurtje. Er komen bielemannen achteraan. Als je een boerenzakdoek ziet, dan zien de bielemannen en die anderen, dat zijn sapeurs. Nou, functie is ongeveer hetzelfde. Maar ze doen mij ieder aan hun eigen wedstrijd. Ook dit weer een grote vereniging. In het blauw-zwart. Met achter het vaandel van Leiden Lehey. Lynn Krauwels en Glenn Krauwels als koningspaar. En de hofdames Noor Otte en Tess Meijers. Dankjewel trouwens al die schutterieën die de informatiepapieren hebben ingevuld. Keigoed. Dan kunnen we natuurlijk wel mee. Frits Schoonbrood en zijn manschappen. Uit Schunne. Oudwinnaars van het OLS. Recent nog Eendracht Papenhoven-Grevenbig. En zij hebben een bieleman-treffen georganiseerd vorig jaar. En dat lijkt meteen, kijk maar eens bij die bielemannen. Achter Daan Maas aan, dat is de bordjesdrager. Maar kijk, bij die bielemannen lopen al wat jeugdbielemannen mee. Milo Glaasmakers en Len Maassen. Kregen ze heel wat beter in beeld. Natuurlijk een opleiding bij die drie heren heveur. Ja. Met snor en baard. En de sneebeschermer om de biel. Lopen ze met als de nieuwe jeugdbielemannen van Beeg. Geef een beetje 2 schutterieën. Die anderen komen straks nog. Heilig Kruis. Paul Jeuken mag het vaandel weer rechtop zetten. En we kregen een keizerspaar. Yvonne Karta met Jos Knops. Het ziet er ook weer fantastisch uit. Ja, het leegveld een beetje weg door die paraplu's natuurlijk. Volgend jaar zetten we een lemke op. En het koningspaar Sherilyn Dormans en Kevin van de Klundert. Voor Eendracht Papenhoven Grevenbicht. De winnaars van het OLS 2013 gaan neer. Toch? Ja, de bussenschutten. Toch gaan we dadelijk een heilige beeld zien. Maar eerst de standaardruiter. Pieter Seibe op Boukje. Een Friese merrie. Met de bordjes. Kira Geerlings en Lis Kane. De Vendeliers. Zo te bij de Noord-Limburgse Schuttersbond Juliana maar zijn overgestapt naar de Midden-Limburgse Schuttersbond. Wat eigenlijk voor neer ook wel logisch klinkt. Twee schutterieën nog actief. Vroeger hadden ze er 4 neer. Hebben Sint-Sebastianus en de bussenschutten hebben Sint-Martinus. Die de mantel doorsniet bij de stadspoort van Amiens in Frankrijk. Prachtig gezelschap. En een ganse batterie aan marketensters. Hij is de heilige Martinus. Heel erg geleefd in Limburg. Enorm veel kerken zijn genoemd door deze heilige. Of hebben deze heilige als patroon.
Verstegen met het vaandel. En de spiezendragers met in hun midden het koningspaar Lisanne Weijers en Nino Sarkol. Prachtig pleetje zo opgesloten tussen de manschappen. En de cameraman deed op precies meer wat te draaien, alsof we het al jaren duidt. Grubbefors, die hebben altijd feest. Dat is iedere week feest. Vorige week nog kermis. En die bestonden 124 jaar, dus je hebt in september weer feest. 5, 6 en 7 september kennen we allemaal de Grubbefors. En ze hebben speciaal eigen beer laten brouwen. In verband met het jubileum. Robbie Soré neig het vaandel. We zetten hem even rechtop en achter het koningspaar. Femke van Geffen en Davy van Geffen. Namens Sint-Jan Grubbefors. Prachtig kapelke Sint-Jan. De schutterie ook in de Joheergeit. Commandant Hans Hermans. Ja, hoofdfront is het commando. Grote vereniging. En dat geldt ook voor die van Klummen. Sint Sebastianus, winnaars van de Esprit-prijs vorig jaar. Dus de prijs voor de beste muziek in de optocht. Nou, lot gewoon. Achter Star van der Laan aan, bordjesdrager. En in Klummen zelf klinkt dat natuurlijk nog veel beter, want die wonen allemaal boven op zo'n berg. Met z'n allen. En dan schalt het geluid er zeg maar het dal in. Jos en José. José is ook jurylid bij de OLS-federatie. Maar vandaag even niet. Vandaag koningspaar met Jos. Voor die van Klummen. En nogmaals, de OLS-federatie kan altijd juryleden gebruiken. Vind je dat leuk om te doen? Ga eens kijken bij de website van de OLS-federatie. Je moet wel de cursus volgen. Kost geloof ik €50. Nou, ik is nog geen knieën voor gedekt. En ik zeg altijd, je wordt er nooit stommer van. Zwijkers, Sint-Jozef. Prachtige grenadiersmutsen. En de roeie paraplu's die perfect passen bij het pleedje. Maar de zus ook als kleine vereniging, 27 leden, kunt ze goed meedoen aan de OLS-optocht. Nick en Els Leurs onder in beeld. Hier nogmaals namens Steven Schwijkersen. Dit is dus vast en zeker de generaal van Schwijkersen. Ook doorzien aparte wedstrijden voor. Ook de houding van de hand aan de sabel wordt nog gekeken. Wordt op gelet of dat tuiken wat er hing. Met dat burstje eraan of dat op de juiste manier wordt vastgehouden. We hebben 3 verenigingen uit Lommel. Dit is Sint Ambrosius. Met Dante de Kok en Michiel Weijen aan het beurtje. Gilde uit Lommel. Huurt bij de Lommelse schuttersgilde. Kleine Bond. Klein maar fijn. En Peter de Kok
samen met Ingrid Huismans, de echtgenote van Peter, vanwege gezondheidsredenen toes moet zitten. Sterkte zeggen we aan Jeannette. Maar ik denk dat Ingrid en Peter het er goed van afbrengen vandaag. Voor Sint Ambrosius Lommel. Prachtig beeld van de koningsplaten uit het verleden. Lief in België bij Stockholm, tweevoudig LVK-winnaar. Peter van Dijk, bordjesdrager. Kim van de Beek, tambometre. Serie Bielemannen verhaaf. Ze hebben Vital Weetjes in haar midden. Een van de topschutters binnen de OLS-federatie. Er wordt altijd een persoonlijk kampioenschap gehouden in april. En Vital is de beste Belgische schutter op dit moment van de ganse wereld. Maar eens het keizerspaar Anja van den Berg en Hubert Schepers. Met daarachteraan Anne en Davy Schepers. Namens Stockholm. Vital zal hier bij die manschappen zitten, of is het bij Trommelkorps, dat weet ik niet precies. Dat mag ook niet doen. Je zal volop straks om 4:15 commando doen voor Stockholm om de weer naar binnen te holen. Ja, Sint Barbara Ruiver. Ruiver toont ons een jeugdkoningin. Dat hoor ik. Ja, daar is ze. Een beetje in het plastic, maar ze heeft de koningsplaat om. Ik denk dat dat Naomi Wolters is. Proficiat. Als je het er goed doet. Met het kroontje op in het zilver. Bloemenmeisjes erachteraan, of jonge hofdames. En daarachteraan Theo Geerlings, de koning van Sint Barbara. Daar is Petra nog een keer. De bedoeling is dat de standaardruiter eigenlijk laveert van stoeprand naar stoeprand. Opnieuw applaus voor Sint Lambertus uit Helden. Ook altijd goed scheten op het OLS. Altijd rekening mee houden. Sanna Lemme met het bord. Tot in de puntjes verzorg, ook qua gildekleding tot op de schoen toe. Hier was er zeker ook nog een jeugdkoningin. Is me niet doorgegeven, maar ik neem hem maar even zo. Ik weet wel dat dit Stephanie Schoeren en Frits Schoeren zijn. Namens Sint Lambertus Helden. Lambertus ook een populaire heilige. Ja, prachtige koningsstaf en vogel. En de hofdame. Marcel Maas als commandant.
Ja, Sint-Lambertus dus, de oude bisschop van Bestreek, vermoord in Luik. Er is een museum door onder de grond op de Sint-Lambertusplein. Archeoforum. Dus mee naartoe gewoon. Nou, niet met mij, ik was er vorige week nog, maar misschien leuk met de collega's een keer hier te gaan. Ik wies nog wel de weg. Sint Odilia, Ospeldijk, drumband en schutterie. 2 verenigingen in één. Typisch voorbeeld van een kleine vereniging, maar 20 leden. En toch met commandant Axel van Nieuwenhoven aanwezig in Heidse. De koningin, Mirjam Vergeer. Schoot de vogel af en mag hem dragen. Proficiat. En dit is Sint-Albertus Oorsbeek met Dex Goossens bij het bordje terug. En Oorsbeek, ook weer Sint-Lambertus. Met het garderegiment van de grenadiers in uniform en de muziek. Oorsbeek, een van de redders van het OLS, wie Nederweert het deed aankos. En door 7 verenigingen uit de gemeente Beekdalen waren, die vorig jaar in Doonder het OLS organiseerde. Jeroen Roberts, koning, met Rina Teunissen en het prachtig boeket en de paraplu. Andere Beekdalense schutterie. Oud Doonder, Sint-Michael. Rob Roberts in paradepas als tambometre. De mees met de punt voor naar onder gericht. Nog niet het asfalt aanraken. Is er bijna bij de eindstreep. Wat we luisteren op Doender. Vaandel van Wil Swellens en Django Goffin samen met Bo, koningspaar. Django ook een echte shut noemen we dat dan. Duidt ook de mond op OLS-vergaderingen als het hem niet zint. En hij schreeuwde het uit. Er zijn allemaal filmpjes bij die Facebook-accounts of die Facebook-pagina's van allemaal die schutterieën. En dan zus de filmpjes als zo immers de vogel afschudt. Door het dolle heer. Ze huurt dat ook. Mooie combi voor Sint-Michael Doonder. Ik huur de pipers, dus dat is Spekholzerij, Sint-Sebastianus en het volkslied. Zoog het knikje van Jo Degenshey, de koning, naar de tribune. Zeker nog het zestal van Heidse en het koningspaar. Het gaat goed met deze vereniging. Weer jeugdleden erbij, floreert weer. Zo melden ze zelf, dat is fijn om te huren.
En Jo ook in vol ornaat bij ons op L1. Spekholzerheide, Sint Sebastianus. Ja, de pestheilige. Waar Sint Sebastianus ook. Maar ook verdediger van het VIA tegen de pest. En dat was dat bij mensen nog belangrijker vroeger. Dat het VIA niet krank wordt als de mensen zelf. Hier is de tweede schutterie van Beeg, Grevenbecht. Broederschap van het Heilig Kruis. Ook alt-winnaars van het OLS. Met Lucas Driessen aan het bordje. En jonge en oude bielemannen. Nou ja, oud. En deze bieleman heeft al wat prijzen gewonnen, zijn we aan de schildjes. In het paradepas. Met ook een enorm jong koningspaar. Daar kunnen we er even naartoe, hè. Achter de vaandeldrager, achter Harold Heines, hebben we hier Joris Driessen en Isa Herman. Geboren in 2008 en 2007. Kijk eens wat dat je goed ziet. Proficiat. Prachtige combi. Keihard best gedaan voor de kleier van vandaag. Om het allemaal in orde te krijgen. En hopelijk blijft het ook allemaal in orde. Tot op het eind. En voor de wedstrijden natuurlijk op de wei. Joris en Isa namens het Heilig Kruis Grevenbeek. En die doen altijd al de metalen opholen. Die hebben een commissie gehad, een oud ijzercomité. Jerome en Har hebben het 24 jaar gedaan. En nu is er een nieuw oud ijzercomité, proficiat. Met een jubileum en succes voor de volgende club. En dat levert toch weer geld op voor de schutterie. Groot Beersel, Sint Martinus, gemeente Kinrooi. Met een keizer, een nieuwe keizer, Leon Jurnink. Dat waren al de keizer van Nederweert, Sint Antonius. Knikje van Leon. En een eigen paraplu-draagster voor de koningin. Cindy Toele samen met Gunther Evens. En nog een keer Leon. Vanuit Nederweert, de vereniging die compleet in rusten is. En zich teruggetrokken heeft van alle platforms en socials of wat dan ook. Aangesloten nu bij Groot Beersel. Ja, zo groot is Groot Beersel niet. Het zien een paar boerderijen tegen de grens aan. Door bij Haler. De manschappen. Doet het Belgisch-Limburgse. De gemeente Kinrooi. Kessenich. Is ook van die kant. Sint Martinus. Van de Bond, Maas en Kempen. Koningspaar zometeen Johan Breukers en Heidi Hoebe. Johan knalde een koningsplaat onder met een buizer erop, zag ik. Namens Kessenich, waar we ook al een paar keer geweest zijn voor een chic OLS. Weet ik van mijn collega's uit het verleden. En de hofdames die meelopen, waar de vereniging voor gekozen heeft. Een recente uitbreiding van schutterieën, als ze dat wils. Dankjewel Jan Prinsen, de commandant. Voor in het gareel brengen van die manschappen. We begonnen Schommert, Sint Sebastiaan. Caïmente als tambourmetre. Yes.
Ja, dan komt er wat voorbij. Hè. Uniformen ooit ontworpen door kunstenaar Charles Eyck, 1957. Oud-Marketensters. Vaandeldragers. Mirte Martens en Kenny Jansen. Koningspaar van Schummert. En het burgerkoningspaar, de achterlap ook mee. Ook wel apart om dat te doen. Linda Bastens en Paul Offermans. Proficiat. Door bij die eigen koningscheten ook burgers uit te nodigen. Kunt ze natuurlijk die vereniging positioneren in de gemeenschap. Je ziet aan het geweer nieuwe exercitie voor Schummert. Sint-Sebastiaan. En dit is apart om die burgerkoningspaar ook met te laten lopen in de optocht. Moet een hele belevenis zien. We zien de sapeur in het gezicht van de volgende vereniging. Lin, Sint-Martinus, Lin. Met de nieuwe tambourmetre rechts. Danny Fransen. Een hoop jeugd met vlaggen. Die moeten voor het vaandel lopen. Ook dat is precies omschreven. Wat de positie daarvan is. Mooie uniformen van de Marketensters. Frans Smits. Dan krijg je dadelijk ook een aantal nieuwe vaandels die gans niet gemak zien voor verenigingen. Keizerspaar Ben en Marianne van Vloodrop. Ziet er ook altijd weer fantastisch uit. Ik hoop dat het kleed het een beetje overleeft, Marjan. Maar dat duren we dan straks wel op de weg. Misschien nog het koningspaar van Lin. Ja, dankjewel. Jean-Pierre Schuren en Iris Scheers. Iris zit de vogel afgeschoten, maar Jean-Pierre mag hem dragen. Dat is wel lastig, hè? Paraplu, vogel en bloemboeketje. Ja, een mooi knikje meegenomen. En dan zien we bij Heerlen. Het is een combi. Heerlen en Heerlenhei lopen samen vandaag. Dus kijken of het me allemaal lukt om ze door elkaar te houden. In ieder geval de mevrouw achter het vaandel dat nou over de streep komt. Dat is Marjan Kwakkelaar. Dat is chic als ze dat filmpje dus op Facebook. Marjan is eigenlijk klaar met scheten, maar de vogel hinkt nog. Dus de volgende gaat onder de buk staan. En drukt nog niet af en dan valt de vogel naar onder vanwege de wind. En dan wint Marjan. Marjan Kwakkelaar. Leuk om dit filmpje te zien. En dit zullen keizerspaar zien van Heerlenhei. Prachtige kleurencombi. En door achteraan de koningin van Heerlenheide, Marie-José van Kleef. Prachtige vogel heeft zich een koning geleend ergens. Maar Marie-José is degene die het resultaat heeft geboekt voor Sint-Sebastiaan Heerlenhei. Ja, bij Heerlen is het oudste lid, Jan Colin. Afgelopen maart overleden, 101 jaar. En vast en zeker al 80 jaar lid van de schutterie. De nieuwe standaardruiter van Sint-Joris Kaulil. Nog even zonder vlag, dus zonder standaard, om het peer te laten oefenen. Daisy Schepers op Beer. Laveren van Stoeprand naar Stoeprand. Peert weer ook begeleid. Vast en zeker ook een beetje met het oog op het incident van vorig jaar met Opoteren. Maar fijn dat Kaulil de schutterie uitbreidt met een standaardruiter. Brent van Eren met het bordje van Sint-Joris. Belgische vereniging die ook al eens een keer eerder het OLS won. Daar was ze met scheet ook altijd weer rekening mee beschouwen. Eigen dialect. Ze hebben het zelf altijd over Kaulel. Als je het goed zegt.
vinden ze zelf chic en uniek om te nemen dat er meerdere taalbreuklijnen door Kaulil lopen. Dat ligt er allemaal tegen Wiert aan door bij Bocholt, bij Achel. In der hoek moest ze Kaulil zoeken. We moeten documenten zien van 1554 voor het bestaan van een schutterie. Senne Adamczyk is de koning van Kaulil. Een schutterie met 2 dekens, dat zien de hier links en rechts van de koning. Een soort begeleiders natuurlijk. Maar in hun schutterie zien dat de dekens. Mooie club. Wie zie het? OLS wonnen in 96 in Bocholt. Kosten ze te voet de nummer met de hoes nemen. Boulder. Boulder zal misschien terugdenken aan OLS in het jaar 2000, wie ook zo naad was. Lizzie Jansen met het bord. De vereniging bestaat 150 jaar. En hier kregen we dadelijk een nieuw vaandel, waar we op gaan letten natuurlijk. Gedragen door Richard Konings. Het wordt nu geneigd, zo heet dat dan. Een beetje naar onder gehouden. Als het ook weer niet te veel laten neigen. Allemaal via regels. Het nieuwe natenvaandel van Boulder. Ook daarin moest ze investeren. Werd ook met de hand geborduurd, gestikt. Ik weet niet alles van de technieken. Dan hebben ze ook weer ontwerpers. Meestal stond de heilige erop. Ik probeer een beetje met te kijken. Ja, ik zie 2 heiligen. Sint Antonius en Sint Petrus. En vast en zeker de skyline onderop van Boulder. Met de kastielen die het dorp in. De stukken 5. Mooie beeld. Dat geldt ook voor Wendy van Lier en Robert Willems. Koningspaar van Boulder. Vosje met Jesse Fransen aan het bordje. En die haalde ook van muziek. Lekker een grote club om mee uit te trekken. Voor mij altijd zeer herkenbaar die... nu bedoel maar even schouderfranjels, maar die hebben speciale namen. Dankjewel, Epaulet, Joe Smeets. Kevin Keulen. Ik wil zeggen van die epaulets, zeer herkenbaar, hè? Maar één schutterie dat soort epaulets. Het is altijd handig om ze dan meer te herkennen. Josta Desert met Max Woudstra, koningspaar van Vosje. Fijne glimlach. Officieren met een generaal. Ook voor die generaals in de wedstrijden. 2 verschillende. Mooist geklede generaal en de modeste generaal. Bij een van die wedstrijden mogen juryleden zelfs vragen stellen aan de generaal. Want hij moet eigenlijk zijn uniform moet eigenlijk verdedigen. Hij moet eigenlijk verkloren waar het vandaan komt. Austro. Amsterdam, hè? Sint Gertrudis. De wedstrijd in Amsterdam nooit weer de tambometer is met zo'n muts. Maar hij duidt het goed. Ze dragen het ceremoniële uniform van de garde fusiliers Prinses Irene. Met achter Frank Koetje aan het vaandel Céline Legerstee en No de la Roy. Met de vogel. Strolend koningspaar van Austro.
met Paul Roberts als commandant. Ik heb even niet opgelet of het goed deed. Ik dacht het wel. We huren het wel aan de jurypunten. Want dit is de plek waar de beste commandant werd verkozen. Hier is er. De tambourmeter-stekmaker Paul Roberts. Dit hoe je de meetje uit Wessem tegenkwam. En door wint in Wessem. Een meetje van de schutterie van Wessem. Dat snapst ook wel. De meest noordelijke schutterie waar we terecht zullen kunnen komen voor een oud-Limburg schuttersfeest. Siebegewald. Schutterij Ons Genoegen. Met de Angie Sengers als bordjesdraagster. Rob Vullings met het vaandel. Dit is een neig voor het défilé. Als teken van groet en eer aan het koningspaar van Heidse dat op de tribune zit. Ik zag ook de nieuwe bisschop op de tribune. Ron van den Hout. Ook de primeur voor hem. Misschien niet voor het schuttersoptocht, maar wel als bisschop van Roermond. Ja, door ergens, ja. Siebegewal dus met Hanneke Sengers en John Sengers als koningspaar. Ja, en al die schutterieën gaan dus straks onder de buks hangen op de wei. Dat doen ze in groepjes van er zo'n 35 verenigingen tegelijkertijd. Dan doen ze eerst korpsscheten, 2 keer 18 punten moeten eraf. Dus ze zien met 6 stallen. Ja, dan moeten 3 blokjes, bulkjes afscheten. En dat dan 2 rondes, dus ik heb ze en 18. 2 keer 18, sorry. Nu is je goed opgelet met school, met rekenen. Brunsum, Sint-Gregorius de Grote. Nog altijd keichique uniformen. Goede kleurcombinatie. Klaroentekens op de prachtige mutsen met de aigrets bovenop. De plumen. Aigret is een Franse naam voor eigenlijk een vogel. Maar dan zo'n vogel met van die pluimveren. We kregen een jeugdkoning te zien, hoop ik. Dat hebben ze aangekondigd. En als ze dan dus noemen hem even Raf Blazer. Het koningspaar Reiner Hopf en Petra Hopf. En je ziet dat Petra de vogel heeft afgeschoten en hem ook terug. Vind ik wel handig en ook duidelijk. Zij is dus de persoon die de prestatie heeft geleverd voor Brunsum. Mooie club, oud-winnaars van het OLS. In de veerte Sint-Jacobus Hunsel. Met 2 jeugdleden die voor de allereerste keer meedoen met de drumband. Lin en Sven. En we kunnen ze een aantal meter extra volgen. Waardoor we wellicht de commando's kunnen zien en de bewegingen die zo'n schutterie moet maken. Achter bordjesdrager Evi Vries hebben we Raf Linders, de tambourmeter. Kijk, hij zal zien de mees de goede kant op sturen. Check nog even zien manschappen en meer. Want met die mees geven ze de signalen aan die muziekkorps. Ik weet niet,
Mot met de meesten onder 9. Het er nog gedaan. Links achter de commandant. Kunnen we misschien even naartoe. Peter Seerde. Ja, blijf maar even hierbij. De ziet dat enorme lompe grote witte bord door. Begin défilé. Ja, is de wiet weg, maar dit zal het commando geven. Dat we hoofd rechts naar de tribune moeten kijken. Daar kunnen we het applaus vandaan voor Hunsel. Juist. Die voor de guide, die blijft recht vooruit kijken. En de andere manschappen brengen de groet aan de tribune. Dat is het spel wat gespeeld wordt. En ik kunt ze punten mee krijgen en prijzen mee winnen. En die prijzen werden dadelijk orenlang voorgelezen op het schutterstrein. Maurice Gielen en Marielle Gele-Kolen. Koningspaar. Hunsel heeft zo'n koning met een prachtige mantel. Met wat zal het zien? Een soort bont afgewerkte kraag. Het ziet er altijd chic goed, vind ik. Het was schutterie nummer 71 alweer. We zitten over de helft. Echt zusteren, nog Slek, Sint-Antonius, Femke de Leeuw aan het bordje, Sharon Veenstra tambometer, en de beweging met de tambometerstek. Vaandel van Marcel Dukers. Dan hebben we Marcel de Bruin en Marielle Maassen. Aan de Slek. Sint-Martinus Maasbree. Met Lot van Pol en Kylie Kempen. Die het bordje showen van deze vereniging in het blauw. En de overwinningspenningen bovenaan het vaandel van Maasbree. Door en Herman Wijs. En ook Maasbree heeft ervoor gekozen om het koningszilver te beschermen tegen de regen. Jos Hane geeft commando aan de manschappen. Je ziet ook dat er nieuwe exercitie is ongewapend. Dus de hoeft niet altijd met de geweren met te lopen. Die geweren die trouwens allemaal onklaar zien gemak. Altijd handig als ze naar het buitenland moesten. Moesten dat weer bewijzen dat ze onklaar zien gemak. Ja, de pauzes tussen de schutterieën die zijn vrij ongebroekelijk. Maar vandaag ruimschoots aanwezig. Voorzitter van de vereniging, Janine Dekkers, zei uitmakende van het zestal dat de heeft mij naar Klein Parijs heeft gebracht.
En respect voor het publiek dat er toch voor kiezen om even de kant te gaan staan. Of zitten. Het Zandakkergilde Sint-Jan uit Venray. Ook zo'n grote vereniging. Bestaat in 2026 600 jaar. En dan komt er een feest. Op 20 en 21 juni 2026. Dat hebben we genoteerd alvast. Mandy van Ree tambelmeter. Geconcentreerd. Met de sapeur-seveur. Bas Bom met het vaandel en Bianca Krijnen en Giel Krijnen achter het vaandel. Vast en zeker familie van de oude keizer van Venray, Joep Krijnen, die onlangs is overleden. 83 jaar, 50 jaar lid van de vereniging. Ik heb op een van de bondfeesten met gemak wie het Zandakkergilde een eerbetoon bracht aan de overleden Joep. Ja, het pleedje is weer chic van Venray. Dat toch al een paar jaar mee serieus voor de eindoverwinning op het op het OLS voor de NUM. We gaan het net maken. En deze club is nog op zoek naar marketensters. Nou, als je bij wilt, kijk maar eens wat hij aankomt. Sint Salvius, Limburg. Je ziet de marketensters, dan kom je er zo uit te zijn. Dan moet je gewoon meteen met veer aanmelden, want dan krijg je 2-3 vormen. Stel ik voor. En dit is Mike Vinkleer, de koning. En dan moet je kijken op Facebook bij Sint Salvius Limburg. Hij sprong echt 5 gaten in de lucht wie de vogel afschoot. Chic hem te zijn. Commando gegeven, gezogen de beweging van de kapjes. Weer hoofdfront. Sint Salvius Limburg. Stijn Sint-Jozef met Kasper Keppel. Is niet alleen gewoon de défilé, zo'n knikje van de keizer, sorry van de koning, maar ze brouwen ook eigen beer en dat is de geweerdrager. Ja, prachtig koningspaar. Johan Gorissen en Sanne Minne. En Johan heeft Sanne ten huwelijk gevraagd nadat de koning was geworden. Ook altijd goed om te huren. Gelukkig het Sanne Jorgenzag. Dus kost er heel wat eigen schuttersbeer gedronken weer op dit heugelijke nieuws natuurlijk. Buggenum. Lis Brouwer is dit.
Sint Aldegundis. Gilde kledij. En het heilige beeld van de heilige Aldegonda gaat ook mee in deze vereniging. En ook hier gaan we kijken naar het vaandel. Ook compleet niet, handgeschilderd. Nogmaals, ik ken niet de technieken van het maken van nieuwe vaandels, maar ik geloof maar dat het spaarpotje vol moet zitten, wil ze dat allemaal weer voor elkaar krijgen. En er zien gelukkig dus nog kunstenaars die dit voor elkaar krijgen. Prachtige kleuren. Met de heilige van Buggenum. De kerk van Buggenum. En het jaartal 1606. Luc Heijnen met het Nievaandel. Keizerspaar. Ria Berg en Joop van Hoef. Er weer bij. En daarachteraan moet dan nog het koningspaar komen. Gaat dat nog lukken? Ja, dankjewel. Judith Link en Michael Severins. Namens Buggenum. Ja, stel ik voor. Heb ze allemaal dat werk gedaan, komt ze niet op televisie. Dankjewel mensen. Sint Mauritius, Strucht. Dit moest eigenlijk ook gewoon kijken op Facebook. Wie Brent Slijpen, die noemen ze in Strucht door Slijp. Wie die met zijn 393ste schot van de vereniging de vogel afschudt. Kijk, leuk filmpje. Brent met Angel, koningspaar van Strucht, Sint Mauritius. Waarvan ik altijd denk dat ze het OLS gewoon winnen. In de optocht stellen ze in ieder geval nooit teleur. Maar ik zal dit gewoon leuk vinden. OLS en Strucht. Die andere van Roggel, Sint-Petrus. Die allemaal te voet. Roggel merkt toch wel wat van het OLS in Heids. Want veel verkeer moet via Roggel naar het OLS-terrein. Milan Bongers met het beurtje zogen we. Sint-Petrus werkt binnen de gemeenschap samen met het OCR. Open Club Roggel, een soort alliantie tussen allerlei verenigingen. Maar ook de middenstand in de gemeente. Onze praten over de dorpscultuur, de leefbaarheid. En gewoon kijken wie ze samen dingen met elkaar kunnen doen. Richard Bongers met het vaandel dat nou omhoog kunt. De jeugd die mij mag doen, de bloemenmeisjes of de hofdames. En Sylvana Cox met Rudy Bongers. Namens Sint-Petrus Roggel. En zo zoeken ze ook een zustervereniging Sint Paulus op. Voor de verbroedering tot Bisseveur. Sint Sebastianus uit L. Met Don Gele Heveur. Rick Kamp als tambourmetre. En voor de eerste hofdames
Maar die komen pas Noord-Koningspaar. ...24 verenigingen binnen de OLS-federatie heten Sint-Sebastianus. Of Sint-Sebastiaan, dus het is de meest populaire patroonheilige voor de schutters. Het heeft allemaal met die pielen te maken waar de marteleer mee is gestorven. Gelukkig lang geleden in de Romeinse tijd. Broer en zus, ook leuk, Peter Kusters met Jolanda Storms Kusters. Met natuurlijk goed in beeld de hofdames Sam Huiskens en Danique Voermans. In de nieuwe kleier gestoken. En natuurlijk hoort die pluur er niet bij, maar dat hoeft ook niet, zei ik na te weren. Op het eind van de rit. De cameraman heeft alles gecontroleerd, punten zijn gegeven. En Sint-Sebastianus L op weg naar de Schutterswei. Het is nog een paar hukjes rechts, links, rechts. We zitten niet heel wijd van het terrein. En dit is Sint-Martinus, Sint-Martensvoeren. En ze hebben het uniform van de Zwitserse wacht. Eigenlijk de pauselijke wacht. Heb je misschien gezien, maar dan met van die Spaanse helmen. Bij de installatie van de nieuwe paus. Een paar maanden geleden. Uit de Voerstreek. Aangesloten bij de Schuttersbond Bergendal. Is dit Sint-Martinus. Roy Vronen met het vaandel. De keizer is Mark van Reusel. Te herkennen aan de borstplaat. Die keizers moeten dragen. Prachtig ook de baard erbij. Dat is een goed pleetje. Dat is nog eens een keizer. En daarachteraan natuurlijk de koning. Die eigenlijk normaal het vaandel droeg. Ronnie Vronen. Zal zijn broer of zo het vaandel in de hand hebben gegeven van kijk maar zoals ze thuis. Prachtige vogel trouwens. Edelsmeedkunst van vast en zeker ook. Hoge leeftijd. Dat is natuurlijk het eerste wat een schutterie leed maken in het verleden. Een vogel. De mannen en vrouwen van Sint-Martinus Sint-Martensvoeren. Met erachteraan Born. Bor, Sint-Martinus. Een paar jaar geleden hadden we door het OLS. Timothy Jansen met de stek. Keizerspaar en een koningspaar. Krijgen we zo volop in beeld. Prachtig te zien het kleed van Marijke Jansen, keizerin van Bor. Met Martin van Beek rechts. De keizersplaat. En daarachteraan het koningspaar van dit seizoen. Anita Spiekers en Richard Dijkstra. Manschappen die ons hebben geholpen een paar jaar geleden een prachtig OLS te organiseren. We gaan naar de Scheet, Schaarsberg, Sint-Hubertus. Met Estrella Sluismans, die met uit voor het beste bordjesdrager. Op
de achtergrond commandant duidelijk te huren, Hubert Bekkers. Goeie stem. Om het commando te geven voor Schaarsberg. Dit is de schutterie die ooit de aftocht naar het schutterslokaal, hè, de Esprit, heeft opgenomen op een cd. Die we straks op de radio weer volop gaan huren als er weer een schutterie afvalt. Het zijn Lian Hoebe en Koos Hoebe. Lian heeft de vogel afgeschoten, tenminste. De informatie is onze koningin, is Lian Hoebe. Maar het kan ook zijn dat Koos is dit gedaan. Dat maakt me gewoon niet uit als je maar een fijne optocht hebt. Schaarsberg en ik zocht daarachter volgens mij wat Poolse schutters. Wat aparte kledij en uniform natuurlijk. Te zien wat Europese samenwerkingsverbanden. Het is nog eens een schuttersvogel. Valt helemaal goed vast. Ik denk dat het Poolse vrienden zijn die uitgenodigd zijn om het schuttersfeest te komen bijwonen. Zusteren, Petrus en Paulus. Met haar eigen fluit- en tamboerkorps. Met Sylvia en Rob Bakkes. Koningspaar van P&P Zusteren. Tweede in 2018 net niet het OLS gewonnen. Goed zo Jan Kranen, commandant. Zo willen we dat huren, dat de commando's tot in Maastricht in de studio te huren zijn. Biechten. Sjoel Knoops. De gildes die marcheren niet, die schreien. Dat is natuurlijk ook een soort geliek lopen. Dan zitten we net iets ander ritme. De marketensters, herkenbaar in het mandje, waar stokbrood uit stik. Maar er zit nog meer in dat mandje. Wat kiers, wat worst om te snieën. En rechts dan het veetje met wat drank. En in het mandje dan weer het glaasje en een dukje om een schoon glaasje aan te bieden. Keizerspaar van Beegde, Tini en Frank Goede er weer bij. En het koningskoppel voor dit seizoen, Daphne Berendsen en Danny Huibers. Heuvelop-Bels, Manenstraat, Sint-Hubertus. We zogen al winnaars van het OLS Jeugdschieten 2024. Bij het eerste beurtje, ja. En dat is altijd met het kavelen. Dus volgende week zaterdag zullen we weer jeugdschieten hebben. En dat is met de windbuks. Dat zijn van die kleine kermiskegeltjes. En dat is steeds populairder aan het worden onder de jeugd. Want de meus pas met 16 onder die zware buksgroepen. Omdat het gewoon een officieel geweer is. En daar zien regels voor via de wet. En het jeugdschieten gebeurt dus met een ander soort geweer. Sint-Hubertus met bij die van de Manenstraat. Waar ook natuurlijk de groene kledij bij pas. Dus ook veel bij Duitse schutterieën naar de grens. Jeroen.
Universiteit de Schutse koning Schön. Dit is het schutje dat wint ze als ze het OLS jeugdschieten hebben ze binnengehaald. Pieter Stals met het vaandel. En Petrus Prinsen en Jacqueline Jansen vormen het koningspaar van Sint-Hubertus Manestraat. Een kleine gemeenschap die nog steeds deze vereniging toch overeind hield. En ieder jaar weer te zien is in de OLS-optocht. Roy Verheijen op de dikke trom, die straks bij het zestal onder de buim gaat staan. Bij Sint-Willibrordus Obbig. Met Quincy Gerards en Ivo Held. Ivo huurde ook bij het zestal. Dat zijn allemaal topschutters, die van Obbig. De koningin van Obbig. En de manschap onder leiding van Wietse Conjour. Yes. Streng kieken huurt erbij, anders neemt ze het niet serieus het spel. Nieuwe exercitie te zien aan de rotte van 3 en de geweren over de linkerschouder. Dit zijn de enige Brabantse leden van de OLS-federatie. Aangesloten bij de Schuttersbond Eendracht maakt macht, de Wierterbond, de Schut van Buul, Budel dus. Uw lidmaatschap heeft weer te maken met de hechte band met de dekenaat Wiert, of Wierterland. En ook de deelname van die van Budel aan processies in Wiert. Let nog aan de sacramentsprocessie. Dus er zijn religieuze redenen om aan te sluiten bij Limburg. Marcel Nulens, keizer van Buul. Ieder jaar weer erbij. En Theo Derks met Jacqueline Pinksten vormen het koningspaar van Sint-Nicolaas en Sint-Antonius Budel. Ze gaan dadelijk mij scheten en scheten niet op bulkes, maar op stupkes. Dat is allemaal hetzelfde, dus gewoon een andere naam. De muziek moet veilen. Vondje 124 jaar. Robin Nix met de tambourstek. Sint-Jozef veilen dus. Met de marketensters, vaandeldrager. En Annemie Hoebe met Rob Dodemond. En Rob heeft nou voor de tweede keer achter elkaar de vogel afgeschoten. Als ze dat nog een keer duist Rob, dan volgens de regels van Sint-Jozef wordt ze dan keizer. Maakt het helemaal extra spannend. Had ik misschien nog niet uitgelachen. Het is 3 jaar bij heel veel verenigingen, 3 jaar op rij de vogel afschudt. Wordt ze keizer. Of keizerin. Over keizers gesproken. Deze vereniging kreeg een keizerspaar volgend jaar. Voor het eerst in 163 jaar. Voor het eerst sinds 1862. Sint Sebastianus Heel.
hier op Alijn. We gaan naar het koningspaar toe, dat dus volgend jaar keizerspaar wordt. Brit Geurts en Wiel Geurts. Ik zie ze even niet. Ziet jij ze? Lopen misschien op die reden nog niet mee bij heel. Hebben ze nog een mis? Of zien ze er niet bij? Ik weet het niet. Begon heel even goed voor de boodschappen. Gewoon even de band terug spelen en zien dadelijk terug met nummer 91. Welkom weer, dit is Klein Parijs, dit is Heidse, OLS 2024. Er is optocht vanmiddag, 133 deelnemers en we zien bij 91 Sint-Michael en Sint-Ansfried uit Torm. Kijk op Gabriels in het gezicht, de tambourmeter. Mooie vereniging. Met zometeen koning Rob Jacobs en Judith Hovers. Ze is voor 3 jaar koningin. En ze zal dus in die 3 jaar waarschijnlijk ook een andere koning aan de arm krijgen. Het ziet er prachtig uit. Daar kunt ze als vereniging uit verkiezen. Dat ze in ieder geval niet op het allerlaatste moment weer moest zorgen voor de kledij van de koningin. Maar dat ze wens van, we hebben voor een aantal jaar de koningin. Geert Kramers, commandant van Tour. Ook een mooie plek om een OLS te organiseren. Ach, allemaal eigenlijk. Wermend ook. Sint-Leendert. Het mooie bordje van Nika Ori. De Jager als tambourmeter. Kloor met de défilé. Het geldt nog niet voor Peter Hendricks met zijn vaandel. En Helen op de Kamp en Huub Paulussen. De bieleman die zich tot koning heeft geschoten. En dan het zilver mag dragen. En zijn koningin mag goed zoeken. De bieleman met een echte baard en snor. Hospitaalsoldaat achteraan nog. En hier nog het chique koningspaar van Wermend volop in beeld. Ja, handje vasthouden. Het feit dat Huub de paraplu het ingeklapt in de hand heeft, geeft misschien aan dat het iets druiger is het weer hier in Heidse. Zo erg fijn zien. De Groen van Mijl. Een paar jaar geleden het OLS georganiseerd en door gewonnen. Met Jim Houwe en Ivo Pauls voorop met de bordjes. In paradepas door Heidse. En de OLS-president Anoushka Koopmans komt dus uit deze vereniging. Gerdoense met het vaandel. En vader en dochter als koningspaar. Twan de Bruin en Renske. Nou ja, het plezier spat er ook vanaf. Dat hoort er ook bij de Groen van Mijl. Met enkele jeugdleden voor het Iers. Die een opleiding zien, die met een instrument met lopen. Hey. Op het Oud-Limburg Schuttersfeest. Maar hier links is de tribune nog een klein beetje leeg omdat door de regen inslijt. Sint Rosa, Sittard. Sint Rosa is een heilige uit Peru. Dus
stadsschutterie. En er zijn een paar wonderen gebeurd met Sint-Rosa. En daar geloven ze in Sittard enorm in. Vandaar ook de Sint-Rosa kermis. En het Sint-Rosa festival. Heidi Meeuwissen en Jeroen Fransen en het bloemenmeisje. Ja, kijk maar aan de lens. Als het toch chic en strolend doet voor die van Sittard. Niel bij As, de nummer 2 van afgelopen jaar. Die hebben gezorgd voor enorme spanning tussen Heidse en Niel bij As. Met Liam en Janne Baten aan de bordjes. Een trommelkorps met 4 nieuwe jonge trommeleers. Nou, revanche dan vandaag maar onder de buik. Ze weten wel wie het is om een OLS te winnen. 1976, 1988. De waren er toen nog niet, maar we zullen zeggen, ze nomen hem toen net naar huis. André Hermans met het vaandel. De uitgesproken kleuren van Niel bij As. Marianne Ossewaarde heeft de vogel afgeschoten, dat ziet je. Vol trots terug ze hem. En dan figuurt Edwin van Oosten te lopen, de zoon van Marianne. En vanwege de paraplu kan het handje niet op de onderarm van Edwin. Dat vergeven we hem. Niel bij As, Sint Martinus. En dit is Venlo. Met Luna Jansen en het bordje. En 5 nieuwe jeugdleden. Maar vooral muziek. In de kleuren van de uitgangstenue van de Akkermannen. Het Akkermansschilde uit Venlo. Van tambourmeester Hans Nijholt. Met vandaag een andere commandant, want heer achter Herm van Rijn met de vlag is de commandant die zich tot koning heeft geschoten. En Venlo is nog de enige schutterie met zo'n prachtige kroon. Ik zie dat Ron Keisleer commandant is voor vandaag. Hij is Hans Breit, de nieuwe koning van Venlo. Samen met zijn koningin. Daar huurt hij staf bij. Maar ook in de drinkbeker. En wie Hans Breit de vogel afschoot, is dit drinkbeker rondgegaan bij iedereen. Behalve in coronatijd, toen hebben ze die omgeschat in plastic glaasjes. De commandant van Venlo. Een prachtig ritueel om altijd te zijn. Voor de akkermannen uit Venlo. Die het bondsfeest achter de rug hebben. En hun optocht gehaald hebben door de historische binnenstad. Deteren. Sint Stefanus. Nout Smeets. Met het vaandel. En de wielemannen. Jacques Heilige en Jan Kouwenberg. Ralf Peskes is dit. Klein, compact, het kan ook. Ruud Houtakkers met het vaandel en het koningspaar Sjoerd Klinkers en Daantje Storke. Met de breie glimlach die we wel nodig hebben.
Als we door met de wolken wegdrieven, dan is alles goed. Voor de platte petten van Sint Stefanus Deteren. Begon de majorettenscène van Sint Lucie Nederweert-Eind. Met Saar Peters als nieuwe bordjesdrager. Welkom Saar in de optocht en daarachteraan de batons van de majorettes. Die al in de jaren 70 deze meisjes erbij hebben. En eigenlijk met hun baton de groet brengen aan het koningspaar van Heidse op de tribune. Vereniging Oud Udench, Nederweert-Eind. Onze de opholbrug over het kanaal over. En dat zussen Bianca Jansen. Ze heeft de vogel afgeschoten en ze heeft haar vriend Tom Stroes zo gek gekregen om de vogel te dragen. Een gans seizoen. Goed gedaan Bianca, proficiat. Onder leiding van Ruud Jansen. Gratum doet het ook goed met schieten. 5e in 2024, 3e in 2022. Halt Gratum in de gaten, Sint Severinus. Joni Kusters en Mike Evers. En even natuurlijk de keizer. Dreveugen. Voor Gratum. Ja, de commandant op de streep wacht op de achterste manschappen. De commandant over de hulenoptocht zelf mag bepalen worden, maar dat ze die strepen in de juiste plek moet innemen, daar zal de jury op letten. Bouwbach, Sint-Jozef. Met Sascha Kobo. Voor het eerst met het bordje. Grote vereniging ook. Met het koningspaar zo meteen. Joni Robert Jansen met Ron Jansen. Achter het vaandel, zo Ron al eerst. Verenigingsman, actief in Wouwbach en de Groenstroot. Dat zal wel meegeholpen hebben met de meiden opzetten. Een paar weken geleden met Pinksteren. Voor de deur van de meikoningin. Dat is weer een andere persoon als de koningin van Wouwbach. Sint-Jozef. Joni dus. Vader en dochter. Hier in de OLS-optocht. Voor de mannen en vrouwen uit de gemeente Landgraaf. Binnenkort is er nog een ander groot schuttersfeest. Het ZLF. Zuid-Limburgs Federatiefeest in Ubaksberg. 17 tot en met 20 juli. Een schutterie met 107 leden. Dat valt u wel te zien. Wat een machine.
tel ik wel 10 marketensters. Van die 107 hebben ze 16 jeugdleden onder de 16 jaar. En dan nog een kidsclub met 22 kinderen. Het zijn allemaal slimme tactieken en verenigingsmanieren om de jeugd erbij te betrekken. En dan te bedenken dat dat er allemaal gebeurt bij Ubachsberg door Sint-Hubertus. Koningspaar Femke Pakbier en Donny Lave op Noord-Zedelef. Als je denkt, ik wil dit in het echt zijn en ik ben in Limburg de komende weken 20 juli, want je naar Ubachsberg. We begonnen op Glabbeek, dat ligt daar net achter Deelse Stokken, vlakbij Niel bij As. Sint Amandus, met Matthijs Hendricks aan het bordje. Ivo Verslegers, tamboer. Winnaars van het OLS 2003. En onder het motto, dat gaat de ziekkant zit hangen, samen aan hem, het motto van Heidse dit jaar. Zien hier Ann Mertens en Ivan Rozen. Namens op Glabbeek, Koningspaar. Voelen dan. Vereniging met veel jeugdleden, 2 keer de OLS gewonnen. Toen waren die jeugdleden nog niet geboren. Sint Sebastianus Voerendaal. Met Robert Bartels als Vaandrig en daarachteraan Sandy Eusen met Ivo Eusen. Koningspaar van Voelender. Paraplu aan de kant. Op naar de typische kleuren van de schutterie van Kessel, Sint-Hubertus. Niek Gerards met het beurtje. Gestiel van Kessel zijn we aan de Maas. De Keverberg. Herm Nijssen, tambourmetre zorgt dat we de juiste muziek te huren krijgen. Kessel met een niercommandant, Theo Geerlings. Links, in midden in beeld. Ervaring opgedaan in Bezel. En de Maas overgezwommen of het veer gepakt. Maggie Ottenheim en Wim Seelen. Ja, dan moet het altijd maar weer weten te vinden. De juiste kleurcombinaties. Er zit natuurlijk wel wat ervaring bij die schutterieën. Het zitten we allemaal picobello uit. Ook voor Kessel met de typische kleuren die ook maar één vereniging heet. En een glimlach op het gezicht van dus of Venne of Jente. Bordjesdrager van de edele, nobele, achtbare, jonge en oude loffelijke schutterijen der stad en der vrijheid Valkenborg. Oftewel Valkenburg. Dus het zijn 2 verenigingen in één.
de oude en de jonge. Dus dan hebben we dadelijk ook twee koningsparen. En dan mag ik natuurlijk weer gokken wie weer is. Maar in ieder geval zien we Yvonne Pisters van der Heijden, de koningin, en Erik Pisters. En we hebben ook Janine en Jens Lisson. Nou, hopelijk heb ik het allemaal op het juiste moment gezegd. Manschappen van Valkenburg. Margraten. Winnaars van 1954. Eigenlijk 53. Nou, de belefs van 54 waren Margraten. Met Marion en Guy Mostard als koningspaar. En hofdames. Koning in jacket. Allemaal technieken voor hem die bloemen zo fris mogelijk te houden. Al die schutterieën die hebben aanhangwagens, maar ook de uniformen en andere spullen in kunnen. En er zijn ook tactieken om dat boeketjes dan vers te houden. De derde oetlommel. Sint Sebastiaan. Koningspaar Jessie Daams en Rick van Limbergen. In de juiste kleurcombinatie. Voor Sint Sebastiaan Lommel. Onderdeel uitmakende van de Lommelse schuttersgilde. En daar zien we nog nooit geweest met een OLS. Dus Dodog Bes. In de verte huren we het geluid van Sint Urbanus Moffert. Met Emma van Pol. Achter de beschermde bordje. De Bielemannen herkenbaar aan de boerenzakdoek. Prachtige sixpacks van Moffert. Knikje van het keizerspaar, knikje van het koningspaar. Knik op commando van alle manschappen. Nout Ruiten en Vaandel, Lilian en Fred Hawinkels weer erbij. Te zien aan de borstplaat voor de keizer rechts. En Nancy Nisse en Roy Franke namens Moffert. En de prachtige berenmutsen. En oranje sjerpen. Voor het koningshoes. Oh, het kanon is er ook bij. Geeft dat af? Nee? Nee. Heeft de cameraman weer gelakt. Het kanon gaat niet af. Veel schutterieën hebben eigenlijk nooit onderdeel uitgemaakt van een aanval op een vestingstad. Het zijn vooral symbolische verenigingen die vooral een steun waren in de dorpen voor de parochie. Als er zo'n
een lid van een schutterie overleed op de vroege leeftijd, zorgde zo'n schutterie er altijd wel voor dat de kinderen en de vrouw worden opgevangen of financieel worden gesteund. Of dat er in ieder geval een uitvaartmis betaald was weer. Dat waren in vroeger tijden een belangrijke verzekering. Waar we nu een bedrijf opbellen of online contacteren. Ging dat vroeger bij die schutterieën en gildes, zeker op het platteland. In de steden hebben de schutterieën en gildes nog wel wat taken gehad, wat politietaken. En wat beschermingstaken op de vestingwallen. Maar op het platteland is die geschiedenis net weer iets anders. Dit is Postert, Sint Matthias en Cornelius. Met de borg van Den Adel aan het bordje. Ja, hier is 109. En de Feswiespolka. Koningin Jacket, Peter Geerlings. Met Nadja Hansen. Ja, paraplu ook heel dicht. Hopelijk was het wat betreft natigheid voor vandaag. Postert in het groen. Met, Jacobus Wolters, commandant. Sint Huibrechts-Liel. Met de drumband die altijd meedoet aan het Wereldmuziekconcours in Kerkrooij. En bij de Vlamo, zeg maar de Vlaamse variant op. Lusternoorkunsten. En kijk mee. Ambassadeur van Vlaanderen is de drumkorps. Sinds oktober 2024. Wie ze kampioen wordt bij de Vlamo. Een soort LBM, maar dan in Vlaanderen. Prachtige vereniging, prachtige uniformen, gildekledij. Met Lotte van den Donk en Lars van den Donk. Ook weer zo'n jonge gast, allebei trouwens. Komen pas net kijken. Dat moet voor u prachtig zien. Misschien wel broer en zus, staat er niet bij. Maar ik herkende wat in de gezichten. Sint Huibrechts-Liel. Dit allemaal door bij elkaar. Bij Budel, bij Hamond, bij Achel, bij Coliel. Prins Hendrik. Met een naam die past bij het oprichtingsjaar 1904. Uit Berg. Sint Odiliënberg. Waar complete gezinnen aan meedoen. Goed voorbeeld. Wie ze de vereniging Sterkhils, Frishils en in Schwunghils. Nieuwe beurtjesdrager zogen we net, Iris Meeuwissen. Nieuwe tambourmetre, Dick van Heusden. En achter de dames het koningspaar Maud Moren en Ralf Steuns. Namens Sint Odiliënberg. Tieme Weijers. Met ook weer Centelmerte op het bordje. De drie horens van de graven van Hoorn van het kasteel. De vaandels. En de marketensters. Rijk gedecoreerd. Dus dakkende prijzen. En dan hebben ze het goed voor elkaar. In Heur. Bij Sint Martinus.
Ja, Mout. Mout heel links. Heeft de vogel afgeschoten. Sven Baten mag hem dragen. Proficiat. Allebei. En de Hofdames erachteraan. En dit is Buchten met Thor Polsen aan het bord. Met een keizerspaar en een koningspaar. Hier is de keizers. Of de keizer en de keizerin. Mirna en Ivo Paulsen. Al sinds 2018. Met in de optocht. En Helene en Wil Michiels daarachteraan. Koningspaar. Helene is ook jurylid bij de OLS Federatie. Zal ook precies weten wie het moet. Kent de regeltjes van voor tot achter. En je naam is Sint-Jozef Buchten. En de hospitaalsoldaat. De club van Buchten afsluit. We zien het zilver van de koningin. Of de koning van Heidse, Sint-Nicolaas. Nog niet opgedrukt. We zien ook een vertegenwoordiging uit Brabant. Waarschijnlijk van de kring, schutterskring Land van Kuik. Door in het midden te zien aan de geblokte rood-witte sjerpen. Gedeputeerde van cultuur, Jasper Kunsteleer zien we door. Emil Roemer, die vrouw geloof ik. Emil Roemer die gevraagd heeft om ook wat contact te leggen met de Limburgse leden uit de kring Land van Kuik. En straks gaan we afsluiten met Geisteren. Maar zo is het nog niet. 115 is Sint Laurentius Bocholt, Belgisch Limburg. Drumband Eendracht uit Hamond-Loo. Helpen de schutterie van Bocholt-Oud. Jill Vossen bij het bordje. En Nia Adriaansee met de tamboerstek. Jeugd mee. Ik zie even Genne Keizer. Ik zal even goed kijken. Maar wel het koningspaar Maya van Helden en Ronnie van der Wal.
blauw is hij natuurlijk, Sint Laurentius Bocholt. Heveurleep, Sint Anna uit Achel. Excuses. Dit is natuurlijk wel de keizer. Henry Kuppens van Bocholt. En door achteraan Maya van Helden en Ronnie van der Wal. Excuses aan Achel. Frontje, probeer ik het beter te doen. Door de regen zitten er 2 bleedjes aan elkaar geplekt. Probeer ik er moe te protten. Sint Sebastianus neer. Van neer komen, dan komt er altijd wat neer. Het heilige standbeeld met Sint Sebastianus. Doorboord met pijlen en door een martelaar geworden. En beschermheilige van zo'n 24 schutterieën binnen de OLS-federatie. Maarten Bouwman met het vaandel. En Claudia en John Leunissen met de jeugd erbij. Voor Sint Sebastianus neer. Met 117 zijn we aanbeland in Spouwbeek. En bekijk dit maar eens. Dols, tamboer, voor Sef Kerkens. Hey, met een beurtje onder. Een groot gezelschap. Ziet er weer allemaal perfect uit. Chantal Aschwachelde met Gerard Kuipers, Keizerspaar. Voor Spouwbeek. En daarachter Nicky en Jo, Ritterbeeks. Dat is het grootste koningspaar van Sint Laurentius. Sint-Jan, de boksen. Jesse van Bree hieronder. Paul Schepers stuurt zijn trommelkorps aan. André en Anita Didriens. Voor boksen. Kunnen te voet naar huis. Mooi boeketje bloemen. En Schaap Peters als commandant. Het oranje sjerp. Voor 119 gaan we naar een vereniging die 450 jaar bestaat. Dat hebben ze al gevierd. Sint Antonius Stramprooi.
die zien Van de Heij. En die Van de Heij hebben eigenlijk de allerbeste schutter op dit moment in hun midden. Leon Briels. Beste schutter van de beide Limburgers sinds april van dit jaar. En dan heb ik het over het individueel schieten. Het persoonlijk kampioenschap. Maar dan nog, doe het maar eens nog. 360 keer schieten zonder te missen. Kijken of we Leon kunnen vinden. Een andere tambometer, want de echte tambometer komt er nu aan als koning. We hebben er een van Dins gekregen, André Bongers. Want Jo Curvers en Annie Koenen vormen het koningspaar van die Van de Heij van Stramprooi. Zullen ze door de kleurenhoos niet opmerken. 2 schutterieën bijeen. Zwartbroek en Leuken. En als dit hier van de Leuken zien, dan is het Erik Kigge met Joël Kamp. En als dat niet zo is, dan zien dit die 2 mensen. Ook weer een combi-schutterie dus, waarvoor gekozen is. Mee te kunnen doen aan de optocht. Ralf Rietjes met de standaard van Sint-Joris Wessem. Scheren tambometer. En een hoop jeugd erbij. Goed dat ze meelopen. 8 maken tensters. En iedereen in een sixpack. Zo noem ik ze dan maar altijd. Er zijn een hoop geweerdragers bij die hebben echt zo'n sixpack onder dat uniform, weet ik. Anouk en Rob Stephanie. Koningspaar van Sint-Joris Wessem. Meervoudig OLS-winnaar. Roger Joris, commandant. Oh, is ze nu tevreden of niet? Ze schreeuwt nog wat nog. Kost het net niet huren. Sint-Sebastianus Mechelen. Sinsen, weer een muts. Ook mooi, dat grijsblauw, prachtig.
ambulancebroeder Bouke Bakker met het vaandel. En daarachter Mario en Paul Pleijers. Waar ook de Koningsdan geplant is in de tuin, vuurtuin of op de stoep. Bij de kermis van Mechelen, even de tradities door bij de schutterie. Kijk goed voor Wiel Leurs, commandant, is 2 meter. Daar loopt ik zo voorbij. We komen langzaam op het eind. Want we slaan dadelijk een paar nummers over. En we gaan luisteren naar Sint-Jan uit Nieuwstad. Met Zinzie Knubbe en het bordje. Maurice Friedrichs met het vaandel en Tony en Tij Veugelers voor Nieuwstad. Je ziet ze nog een keer, Tony en Tij. En die hebben vast en zeker gehuurd wie de ganse tribune meezong. Met het bekende nummer. 7 terug Rouwlinte. Omdat er in de vereniging iemand is overleden. Nog een typische traditie voor schutterijen om dat dan te doen. Het is een sterfgeval. Sterkte door mij. Recent winnaars van het OLS. Hier is het lint inderdaad te zien aan het vaandel van Zeren. Sint Sebastianus. Bordjesdrager Iris Kusters hebben we gezien. Monique Jansen, Smaake Tenster. En Justin Hermkes in het vaandel. Koningspaar is Melanie en Freek van Dijk. En misschien kunnen we Erik Steurman nog vinden. Hier ergens bij de manschappen, misschien links. Ja, ik denk de allerlaatste links. De derdsbeste schutter van Limburg. En nog even het koningspaar Melanie en Freek. Naar links lappen, Erik volgens mij. Dus. En doseren hem. Nog even een reclame. Dit is Erik Steurman. Heel lappen. Ganse belets. Dankjewel camera. Gewoon er eventjes uit. Doseren hem. Zijn dadelijk truc. Met het toetje op de taart. Even doet heet ze. Welkom terug voor de laatste schutterieën hier in de OLS-optocht van 2024 op de Tienderweg, bij de Ursula School, bij de tribune. Verwelkomen we Loor, het kerkdorp van Wiert, Sint Sebastianus. Axel Verdonschot mag het beurtje dragen en turnen. Jasper Seibe, tambometre. En we hebben het commando al gehuurd van Gerard Seibe op de achtergrond. Veel jeugd mee, goed teken voor Laar. Frank van de Bogert en Marielle Kigge presenteren zich hier als het koningspaar van Sint Sebastianus. En ook hier zien de kleurcombinaties weer goed gelukt, denk ik, voor de jury.
vaandels van Belveld. Met Tex Melis, beurtjesdrager. Volgend jaar 375 jaar bestaan. En dan gaan we feest maken in Belveld. Enorme vereniging ook in ledenaantallen. Met Bianca Hermans en Peter Giesen als koningspaar voor Belveld Sint-Urbanus. Harde vijfde, dat ook mij. Met de spiesendragers van Belveld. 375 jaar, dus volgend jaar. En we sluiten af met het koninklijk Sint-Willibrordesgilde uit Geisteren. Die niet mee gaan doen voor de NUM. Maar ze gaan wel presenteren. 17 augustus hebben ze Gildedag. In Blitterswijk. Met Urkring. Misschien ook wel leuk om te gaan kijken in Noord-Limburg. En op verzoek van gouverneur Roemer sluiten ze hier aan in vol ornaat bij het Oud-Limburg Schuttersfeest. Ze hebben voor het eerst sinds 93 weer 2 dagen lang moeten scheten voor de nieuwe koning te kiezen. En de Kumpeaan Richard Bons. 'S Nachts hebben ze de vogel moeten bewaken natuurlijk. Het is altijd te grap om dan zo'n vogel door een bevriende vereniging af te pakken. Maar dat is gelukkig in Geisteren niet gebeurd. Ze hadden een nachtwacht die alles in de gaten heeft gehouden. En Richard Bons waar de persoon heen links na 2 dagen het verlossende schot loste voor het koninklijk Sint-Willibrordesgilde uit Geisteren. En door mij sluiten wij de OLS-optocht van Heidse voor dit jaar af. De applaus komt van de tribunes voor alle deelnemers. Respect voor iedereen die de regen heeft getrotseerd. Begonnen de wij via de radio kunt je het wedstrijdverslag volgen. De NUM. En vanuit hij de Tienderweg. Dank voor het kijken en wie is volgend jaar. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door NVM Limburg, Podotherapie Hermans, Daniel Straprenovatie, Refill Koffieservice, Wheeler, Mobiliteitswereld, Caramelle Freddy, de Zuid-Limburg Veilig App en Nederlandse Obesitaskliniek.